Freedom to me means self-determination. It's the ability to choose. And I think that that's what we all should have a right to, and that's what we're all fighting for. Public debate is vital in a democratic society because if the public doesn't take part, then the politicians take over and decide everything for themselves. And a place like the Bali is important because that's where the public gets to say what they think and shape their opinions and listen to debate. It's incredibly important that people continue to speak out in this way. Acknowledge the limitations and taking responsibility for questioning the limitations. With knowledge comes a certain beauty. We are then in a position to take action on that. Particularly in this very noisy, fast culture, what documentary does, I think, is to take time to make meaning. Documentaire films en kunst in het algemeen is soms een plek waar de mening en waar de positie belangeloos is. Je mag er gewoon zijn, je mag leren en de Bali is zo'n plek. Goed, dames en heren, goedenavond allemaal. Welkom in de Bali, een plek van debat, samenkomst, reflectie. En vanavond over verwarde personen in gesprek met elkaar. Eigenlijk vooral een zoektocht. Een zoektocht naar die typering. De waarde waarom wij als samenleving dat eigenlijk als een typering hanteren. Welke clichés daarachter steken, die je ook in de media terugziet. Hoe je uiteindelijk een goede samenwerking organiseert tussen GGZ, politie, woningcorporatie. De mensen die op straat ogen en oren zijn. Tot en met natuurlijk ook de politieke dimensie, de wet en regelgeving. Is die nog steeds voldoende actueel? Kunnen we daarmee uit de voeten? Mijn naam is Lennart Boy, ik ben de gespreksleider voor vanavond. Misschien belangrijk om nog even te vertellen dat wij alles in de Bali tegenwoordig live streamen. Dat zeg ik er ook even formeel bij, omdat u dan weet gefilmd te worden. Nou, meestal is die livestream gericht op degenen die hier als gast actief zijn. Dus de kans is niet heel groot dat u in beeld komt, maar dat u het weet. En we vinden het ook belangrijk om u straks met elkaar in gesprek te laten gaan. Dus vooral het laatste deel van ons programma, zeg maar even grofweg tussen 9:30 en 10:10... willen we besteden aan vragen en gesprek met elkaar. En daarvoor kom ik dan ook met de microfoon bij u in de buurt. En daar vind ik het dan wel belangrijk voor om alvast mede te delen dat het echt over vragen gaat. Dus niet in 1878 en dan een heel exposé, maar echt even gericht op de discussie die we daarvoor hebben gevoerd. We hebben een heel mooi divers programma. Samengesteld in overleg met het waardecollectief vanuit de GGZ. Betrokken mensen in de GGZ die met elkaar dat waardecollectief vormen, die vonden het belangrijk om dit gesprek te voeren. Met exact die vragen, vanuit welke waarden worden nou eigenlijk verwarde mensen vanuit de samenleving beoordeeld, bekeken, benaderd en ook een plek gegeven? En wat is dat nou eigenlijk, verward zijn? Is dat een permanente staat van zijn? Is dat iets tijdelijks? Kun je er weer van genezen? Nou, we gaan het allemaal horen, ook van een heleboel ervaringsdeskundigen en mensen die er vaak op dagpraktijk mee te maken hebben. En wij beginnen met Carlijn Roeks. Zij is socioloog, activist. Ze werkt als onderzoeker, schrijver, spreker en ze werkt ook aan een boek over de verwarde persoon. Je bent ook ervaringsdeskundige, daar horen we straks ook meer over. Jij bijt het spits af, je gaat ons een column voorlezen. Geef haar een heel hartelijk applaus, Carlijn Roeks. Hallo. Op het laatste World Economic Forum zei Rutger Bregman tegen een zaal vol directeurs: belastingen, belastingen en nog eens belastingen. De rest is bullshit. We moeten het hebben over belastingen. Hier wil ik aftrappen met een vergelijkbare slogan. Discours, de rest is onzin. Als we echt geven om een veilige samenleving, moeten we het gaan hebben over het discours over verwarde personen. Niet over de verwarde persoon zelf. Dit discours creëert namelijk een gevaarlijk machtsonderscheid tussen hen die melden en hen die gemeld worden. Tussen degene voor wie normaal doen als iets natuurlijks voelt en degene die abnormaal doen. En die een soort historische gast zijn in de samenleving die hen oorspronkelijk naar de gestichten banden. En die nu dankbaar moeten zijn dat hun vrije aanwezigheid getolereerd wordt door een normale zijde die zich hard inspant onder de vlag inclusieve samenleving. Het discours over de verwarde persoon is als een soort kooi.
Wie meedoet aan het definiëren van deze verwarde persoon, begeeft zich automatisch binnen ijzeren parameters van het debat. Zoals, de verwarde persoon heeft hulp nodig. Of neem de verontschuldigende bijnoot die we soms horen, dat we ons echt wel beseffen dat niet elke verwarde persoon gevaarlijk is. Maar als er een messteken opduikt, is het normale publiek toch wel erg verbaasd als deze personen niet verward genoemd worden. Het wordt daarom tijd dat we dit discours en deze macht bekijken vanuit het abnormale perspectief. Normaal is al veel te lang aan het woord en kiest te lang haar vriendelijke abnormale spreekbuizen. Ze leidt ze soms zelfs op daarvoor, tot ervaringsdeskundigen. Maar wat we echt nodig hebben is een abnormaal perspectief dat niet afhankelijk is van de gratie van normaal. Want abnormaal moet zich hard kunnen verdedigen tegen de toenemende obsessie van normaal over ingeprente invasies. Met tientallen verwarde stroomt de waanzin binnen naar de anders zo vredige en geweldloze samenleving. Dit is taal van de samenleving die, zoals socioloog Willem Schinkel zegt, hypochondrisch is. Continu haar eigen gezondheid monitort en daarin de zogenaamd ontwrichtende rol van vreemde elementen. Of althans, dat noemt ze zo. Migranten, verwarden, daklozen. De aanwezigheid van afwijkend gedrag is een calamiteit geworden voor het fragiele normaal. Afwijkend gedrag is iets dat moet worden opgespoord, gemeld, gecorrigeerd en voorkomen. Het is geen way of being meer, zoals de filosoof A.W. Prins zou zeggen. Elk jaar horen we weer angstwekkende cijfers over een stijgend aantal meldingen over deze personen met verward gedrag. Deze toename wordt in 2017 zelfs gekoppeld aan het gestegen moordcijfer. Meer moorden door verwarde personen, lees ik. Maar het wordt niet duidelijk uit het artikel of de extra moorden echt door verwarde personen zijn gepleegd. Als het moordcijfer het jaar daarna in 2018 weer daalt, net als in de jaren voor 2017, lezen we niet in de krant dat een lager moordcijfer te maken heeft met meer verward gedrag. Ondanks dat het aantal meldingen is gestegen in die jaren. Want zo'n verhaal zou niet rijmen met de grondaannames van het discours. Namelijk dat meer verward gedrag moet wijzen op een onveiligere samenleving. Als we verslechteringen in de samenleving, zoals een stijgend moordcijfer, op deze manier gaan wijten aan bepaalde groepen in de samenleving, door middel van geruchten eigenlijk, dan begeven we ons op het terrein van gevaarlijke hate speech. Hate speech die ook op mij gericht is. Deze berg meldingen over verwarde personen, daar sta ik zelf ook ergens in. Met dit officiële brandmerk van de verwarde persoon leek het wel langzamerhand alsof ik onderdeel was geworden van deze ingebeelde invasie. Een vreemd element was geworden. Een bedreiging voor de openbare orde. Wie bang is voor verwarde personen, is ook bang van mij. Deze bedreigde samenleving heeft een mate van preventie die ze nastreeft, die eerder op agressie begint te lijken. Neem bijvoorbeeld de nieuwe wet verplichte GGZ. Opmerkelijk daarin is de definitie van zorg. Deze kan ook inhouden huiszoekingen, bezoekbeperkingen of zelfs worden vastgehouden in het eigen huis. Kritiek hierop wordt iets dat normaal inroostert aan het begin van congresprogramma's, waarna we het kunnen afvinken. Het wordt een formeel vriendelijk gebaar, een alibi om terug te keren naar de waan van de dag. Of moet ik juist zeggen, de normaliteit van de dag. Naar de rationele realpolitiek, de controlemaatschappij, terug naar de DSM, naar het denken in termen van aansprakelijkheid. Maar ik wil het anders vandaag. Ik wil de normale zijde verzoeken om de rollen die ze spelen, politieagent, hulpverlener, redder, eens flink te verstoren om deze opnieuw vorm te kunnen geven door middel van kritiek. Dank jullie wel. Carlijn, dank je wel.
Mag ik jou vragen om op deze stoel plaats te nemen? Er is ook een microfoon voor jou gereserveerd om straks mee te kunnen praten. En dan introduceer ik ook Adi Venderbos. Hij is zogenaamd ervaringsdeskundige. Jij noemde het al even. Ik ben benieuwd wat hij daar zelf van vindt. Hij werkt bij de GGZ in Rotterdam, onderdeel van de Parnassia Groep. Adi, welkom. Fijn dat je er bent. Ook voor jou een microfoon. Ja, hij staat als het goed is aan. Daar hoef je zelf niks aan te doen. Als het goed is, hebben ze de schuifjes daarboven geregeld. Ja, Adi, misschien maar even meteen beginnen met wat Carlijn beschrijft. Hè. Er is sprake van een nieuw normaal. En dat is eigenlijk vooral zorgen dat er niet iets afwijkends gebeurt. Dat een bange samenleving, zoals je dat beschrijft, kan worden gevrijwaard van allemaal vlekjes, onzekerheden, angstige elementen. Herken je dat? Je hebt wel de microfoon nodig. Ten eerste wil ik je echt bedanken voor dit stukje. Ik vond het echt te gek. Het raakte me enorm. As we speak is mijn schoonmoeder aan het overlijden. En die gaan ze morgen, laten inslapen. Maar dan met een net woord, zeg maar. En euthanasieën. En dan hebben ze het over waardig sterven. En ik hoorde gisteren op de radio iemand over waardig ouder worden. Maar niemand heeft het over dat ik af en toe best al op een waardige manier gek mag zijn. Weet je wel? Het wordt gelijk heel erg naar beneden gehaald. En het is niet goed. En het is slecht. En zo zijn wij niet. En ik herken me heel erg in jouw verhaal. En ik wil je er echt voor bedanken. Ja. Kun je ons dan meteen even meenemen? Nou, dat is geen antwoord op je vraag. Nou ja, dat geeft niet. Het is een mooi begin. Het is een mooi begin. Kun je ons dan eens even meenemen? Want je zegt, ik heb af en toe gewoon mijn eigen gekte. En dat moet, die ruimte moet je eigenlijk hebben. Hoe zou je dat voor jezelf omschrijven? Wat is die verwardheid bij jou? Waar bestaat dat uit? Nou, ik verlies dan een beetje de controle. En ik ga steeds meer doen. En ik krijg steeds meer minder rem op hoe ik in het leven sta, zeg maar. Psychodiagnostisch gezien kan je zeggen, ja, dat is een jongen met ADHD, met impulsbeheersingsproblemen. En wat in het verleden geleid heeft tot forse drugsmisbruik en dakloosheid. En ik was een beetje, hier heet dat de Zeedijken, bij ons heette dat Perron 0. Hè? Zo'n figuur was ik. En het eindigde in een psychose en dakloosheid. Maar ik heb altijd wel een bepaalde manier gehad van, toch een gevoel van, maar ik ben wel wie ik ben. En daar mag ik ook voor staan. En hoe zielig het ook eruit ziet in de oog van de goede buren, of de goede burgers, ik ben wel wie ik ben. En ik mag zijn wie ik ben. En weet je, ik doe daar geen misdaad mee. En nou, wat je volgens mij ook met de moderne tijd, hè, de ontzuiling en hoe ze het allemaal noemen, en individualisering en de maakbaarheid van alles waar je last van hebt. Het liefste als er een kind geboren wordt in een familie wat niet zo slim is, dan stoppen we daar een chip in. Want dat moet allemaal maar te maken en te repareren en iets mee te doen zijn. En als dat dan niet gaat, dan moet het weg. Of in ieder geval dienen we een klacht in of zetten we de wijkagent erop of zo. Weet je wel? Bijna een hele scherpe maatschappijanalyse die je daar geeft. Hè? Dat je zegt, het is zo'n maakbaarheidsideaal. Ja. Dat alles wat afwijkt of onvoldoende mee kan. Ja. Dat je dat dan of probeert te upgraden. Dus er een 2.0 of een 3.0 versie van probeert te maken. Of het eigenlijk erased, weghaalt. Het komt in alles terug, hè? Van De VWO-leerlingen tot de kind op de kleuterschool tot mijn tante met haar burn-out. Er zit in de ondertoon iets van, het ontbreekt aan, jij bent oké. Het is goed. Mm. Weet je, het is alles wat pijnlijk is of wat ons met onze eigen gekte confronteert of onze eigen kwetsbaarheid raakt. We spiegelen elkaar continu natuurlijk, we resoneren met elkaar. Dat moet weg, dat mag er niet zijn. Carlijn, we komen misschien ook nog wel iets meer te weten over jouw achtergrond. Maar je bent vooral ook nu de laatste tijd bezig met een boek over verwarde mensen. Over dat begrip, eigenlijk over het discours als geheel. Zoals je dat nu ook in jouw column hebt beschreven. Hoe kijk jij dan naar die samenleving? Wat is voor jou de analyse als het om dit soort van waarnemingen gaat? Ja, scherpe analyse inderdaad. Ik deel het ook wel. Ik heb ook net een beetje een samenvatting gegeven, al een beetje daarvan. Wat ik denk is dat het verwardheid is een sociale positie geworden. Maar waar verwardheid eigenlijk naar wijst, zijn hele menselijke dingen. De gemene deler is dat het op afwijkend gedrag, op gedrag dat afwijkt van de norm die wij normaal noemen. En die norm van normaal staat boven de discussie. En het afwijkende, dat is potentieel verdacht of destructief of gevaarlijk of dysfunctioneel.
Ja, en inderdaad, we streven heel erg naar maakbaarheid, heel erg naar winstgevendheid. En alles wat onrendabel is, of niet meteen te vatten, of wat minder in die makelaarsfolder past die de samenleving wil zijn, dat moet verdwijnen. En ieder moment van verward gedrag, iedere melding, is een teken van beleidsfalen, zie ik heel erg in de rapporten terug. Dan moet de zorg opgekrikt of opgeschaald worden, of de gemeente heeft iets niet goed gedaan. Terwijl, als ik kijk naar mijn eigen ervaringen of de verhalen van vele anderen, het is, of wat A.W. Prins opnieuw zegt, de filosoof die ik noemde, het hoort er soms gewoon een beetje bij. Een crisis of een keer schreeuwen, of voor heel veel mensen hoort dat er gewoon bij. En als je je dan verdiept in de vraag waarom, hè, we zitten hier natuurlijk ook over waarden. Wat is er dan verschoven in die samenleving? Welke waarden zijn er veranderd, waardoor daar dan opeens zoveel minder ruimte voor is? Ja, dat is een hele goede vraag. Want eigenlijk is er nooit in de traceerbare geschiedenis nooit een punt geweest waarin we geen probleem hadden met abnormaal gedrag. Mensen werden verbannen uit de steden, werden opgesloten in gestichten. Op een gegeven moment zijn we gaan deinstitutionaliseren, zo heet dat. En mochten mensen in de wijk, dat was natuurlijk die hele flower power tijd. Waarin toch de mensenrechtenbeweging, dat we gingen inzien dat het ook voor mensen uit de GGZ gold. En dat is inderdaad toch gaan terugschroeven. En dat heeft toch wel te maken met dat winstgevendheid denken. Dat we in hele onzekere tijden zitten met een kapitalistisch systeem dat steeds vaker ook steeds vaker crisissen laat zien. Je raakt ook een beetje verward, bij wijze van spreken. Ja, zo zou je het kunnen. Ja, of juist te rationeel. Mm-hmm. Deze fundamentele economische problemen worden soort van omgecodeerd tot problemen van individuen, voor wie de samenleving te complex zou zijn, met de defecten en waar individuele remedies voor werken. Mm-hmm. Of problemen van openbare orde. Terwijl eigenlijk de economische problemen een beetje uit het veld verdwijnen. En we gaan als samenleving onze focus steeds meer verschuiven eigenlijk van, ja, hoe houden we ons welvaartspeil op of moeten we wel blijven streven naar maar groei? Maar Adi, als ik jou dat mag vragen, het is natuurlijk ook belangrijk om even naar het perspectief te kijken van de mensen die het meemaken als omgeving, die het ondergaan. Daarvan wordt gezegd, ja, daar was er in het verleden misschien wel juist te weinig aandacht voor. Hè? Die buren die dat gedrag van die verwarde persoon maar moesten accepteren. Of die... Je hebt het over vroeger, maar ik kom uit een volkswijk uit Rotterdam, hè, uit Krooswijk. En dan had je bijvoorbeeld, dus dan had er een kerel op straat geschreven, dat was gekke Rinus. En wij als kind waren allemaal bang voor gekke Rinus, maar het was wel onze gekke Rinus. Weet je? Ja, het was ook wat dorpse toen de tijd. Dus, ja, en dat zie je niet meer. Nee, oké, maar ik kan me wel voorstellen dat we er zo naar kijken, dat zie je niet meer. Dat als je de bewoners van toen en nu dezelfde vraag zou stellen, namelijk ben je blij dat je er wat minder last van hebt, dat het antwoord toch wel hetzelfde zou zijn als gekke Rinus even een tijdje van straat is. Ja, nou dat was helemaal niet aan de orde, zulke vragen. Moet hij gedwongen opgenomen of nu met de nieuwe dwangwet, dwangmedicatie aan huis. Ik moet er niet aan denken, dus dat is mijn laatste veilige plek. In al mijn kwetsbaarheid en die wereld met al zijn prikkels en die al naar mij kijkt van, daar heb je weer zo'n gek. En die komen mij dan ook nog even dwangmedicatie aan huis toedienen. Op de laatste plek waar ik me veilig voelde. Ik moet er niet aan denken. Dan word je al gek, weet je wel. Er is een mooi artikel verschenen in de Volkskrant nog niet zo lang geleden. Haroun Ali heeft dat geschreven. Hij zou hier vanavond overigens zijn, maar hij is gewoon door de griep geveld. Dus excuses. Ja, ik bijna, maar ik ben er. Nou goed, jij bent er. En hij legt een hele mooie vergelijking. Hij zegt, waarom accepteren we eigenlijk wel het tijdelijke gekte gedrag van mensen die we normaal vinden? Ja. Die even dronken zijn, die een feestje hebben, die daar soms eigenlijk hele rare dingen doen. Maar op moment... Een vrouw die 7 deuken in de auto schopt omdat haar man haar bedrogen heeft. Ja. Maar ik zit erop. Ja. Zij chanst ermee, maar ik zit erop.
En ja, dan ben je gewoon een gek. Ja. Maar ik vind het dus interessant waar dat klaarblijkelijk toch onzichtbare grensje zit. Tussen waarom iemand dat wel als, zeg maar, gedrag geaccepteerd krijgt en wanneer dat dan niet gebeurt. Ja. Kunnen jullie daar iets over zeggen? Ja, eigenlijk geeft Haroun daar al een heel mooi antwoord op in zijn artikel. Ja, ik ben het trouwens helemaal met die dubbele, dat die dubbele standaard er is eens. Ja. Ik schrijf er trouwens ook over in een van mijn hoofdstukken heel erg. Ik vond het heel mooi dat hij dat aankaart, hè. Heel, heel belangrijk. Maar hij geeft er eigenlijk al antwoord op van die feestende juppen, die zijn rendabel voor de maatschappij. Ja. Maar die ene Hans die schreeuwt in zijn woning, die heeft geen werk en is arbeidsongeschikt en is een probleem. En, maar goed, dat is maar een van de antwoorden. Dus jij verklaart het echt, dat zei je net ook, vanuit toch het hele economische denken, het rendementsdenken, ben je wel of niet rendabel en heb je daarmee ook een soort license to operate, mag je het af en toe even laten gaan, of ben je dat niet, en dan wordt er een andere norm op je gelegd. Ja, zolang je succes meet in geld, verlies je de werkelijke waarde, en verlies je ook de focus op de werkelijke waarde. Dat is gewoon, dat weten we. Ja. Dat, nou ja, goed, dat is een feit, is de vraag, is altijd de vraag natuurlijk. Maar dan toch even terug naar waar dat grensgebied zit. Ik bedoel, hoe kijk jij daarnaar? Hoe wordt dat net anders beoordeeld dan als je eenmaal bent afgestempeld als zijnde in de GGZ? Dat zie je al. Ik werk dan in. Hè, ik ben heel lang in cliëntenraden gezeten, in antipsychiatrie en daarna de HE-beweging. Op den duur heb ik me toch wel in laten lijven, ook omdat ik gewoon mijn hypotheek moet betalen, daar ben ik eerlijk in. En ook omdat ik dacht van, nou laat ik nou als een soort paard van Troje is die GGZ van binnenuit een beetje proberen te veranderen. Ik denk wel dat ik ruggengraat heb en ben ook enthousiast genoeg om een soort partners te creëren en dan langzaam een leidende coalitie te vormen. En dan krijgen we wel een beetje cultuurverandering, weet je. Nou, je moet van goede huizen komen, ik werk er nu 14 jaar en dat valt niet mee. En dan zien we ook nog dat ze stoornisspecifiek kijken van, oh ja, een ADHD, ja, dat is wel productief in je team. Dat is ook weer. Weet je wel? Ja, maar serieus. Maar dan zal je borderline hebben, jongens. Maar wel gewoon een IQ van 150. Dan wordt er heel anders gekeken. Van, oh, dat is in de relatiedynamiek is dat toch wel lastig. Terwijl dat is juist een bron van kennis. Mensen die Adi, waarom denk jij dat ze jou toch die positie hebben gegeven? Waarom vonden ze dat in de organisatie belangrijk? Nou, ik denk dat ik die ruimte zelf ook wel pak. Net zoals nu, hè. Dan heb ik ook een beetje de lachers op mijn hand. Of ik zeg een beetje confronterende dingen, maar op een gezellige manier. En dat trekt men wel. De gevestigde orde trekt dat wel. Dus maar ik ben ook een beetje onveilig opgevoed. Dus ik moest altijd zorgen dat ik wel een beetje leuk gevonden werd. Dat is ook een beetje inzetten van charmes. Terwijl ik eigenlijk, want als je je poot stijf houdt en zegt, nou, hier ben ik het niet mee eens. Ja, dan is zo'n GGZ-team heel snel klaar met je, hoor. Oké, maar dan als je dan toch even die lach weghaalt. Mm-hmm. En al die overlevingsstrategieën die jou ook groot gemaakt hebben. Nou, wat is dan in de kern de boodschap die jij vanavond zou willen afgeven? Nou, ik. Over die GGZ. Die GGZ, zoals we hem kennen, die moet gewoon veranderen. Het kan zo niet langer, weet je. En dat, nou, je ziet die krachtenvelden, dat zie je dat gaande is. En ze willen wel, maar dat proberen ze vanuit de oude context. Nou, dat kan niet. Je kan niet van hetgeen wat veranderen moet, om van daaruit te gaan veranderen. Want dat was juist wat zorgde dat het oude niet werkte. En het hoe dan wel, dat lukt niet, omdat het financieringssysteem nou eenmaal zo zit. En het ligt nooit aan degene die moet veranderen. Het komt altijd door het geld, of de overheid, of de wetgeving. En ja, hoe dan wel, dat weet eigenlijk niemand. Het is één grote, ingewikkelde puzzel. Mm-hmm. En, ja, weet je, en wij patiënten zeggen het nu heel duidelijk, van joh, verander nou maar, want wij gaan het gewoon zelf doen. Zonder jullie ook prima. Richt de herstelcentra op, al dat soort dingen, zelfregiecentrums. En nou, die hebben helemaal geen slechtere resultaten dan die dure GGZ. Dus je laat de nadelen van de GGZ, want ze doen echt goede dingen. Nee, maar goed, je laat dus eigenlijk al door een ander soort organisatiestructuur met elkaar te ontwikkelen. Ja, een ander geluid, een andere focus. Kan. En vanaf een andere kant bekeken. Nou, interessant en mooi ook, lijkt mij. Ja, want nou ja, ik probeer die GGZ van binnenuit de beperkingen van het denken in ziektes en prognoses en risico's, om ze daar een beetje aan de hand omheen te leiden en naar werkelijke waardes te kijken. En, dat is ook leuk. En Carlijn, die vraag dan voor jou ook. Want wat is voor jou de belangrijkste boodschap als het gaat om de structuur van een GGZ of de manier waarop die maatschappij daarmee omgaat? Wat zou wat jou betreft de belangrijkste verandering moeten zijn? Ja,
qua prioriteit. Een heel belangrijk ding is, ik wil nog ingaan ook op die dubbele standaard. En dat heeft niet alleen maar een economische bron, dat is ook een belangrijke. Maar het heeft ook een diepgewortelde historische bron. Normaal is al eeuwenlang bang voor abnormaal. En heeft abnormaal al heel lang proberen te verbannen en opsluiten en gedehumaniseerd tot dieren. Ik ben trouwens van de mening dat we allemaal dieren zijn, maar los daarvan. Ik vind dat we in elke interactie tussen normaal en abnormaal, tussen verwacht en normaal, die historische ongelijkheid moeten erkennen en hoe deze doorwerkt in onze huidige interacties. En ook bijvoorbeeld in een overleg tussen een cliëntenraad en een bestuur van een GGZ-organisatie. Of een open dialogue gesprek in de wijk tussen een cliënt en de familie en de behandelaar en de wijkagent. Want het is nog altijd zo dat degene aan abnormale zijde, die kennen we minder vrije wil toe op het moment dat hij iets doet wat normaal niet begrijpt. Die kan gesepareerd worden, maar de normale mensen niet. En dat beïnvloedt ook op hele banale momenten de relatie en de interactie. En dat moeten we als eerste gaan erkennen. Dat is een eerste hele belangrijke stap in de verandering. Ja. Ik wil jullie beiden ongelooflijk bedanken. Dank jullie wel. Geef ze een hartelijk applaus. Carlijn en Arie, er is jouw stoel eens even ingepikt, maar misschien dat jij even kan kijken of... want we hebben hier een... Ja, ga jij dan op het hoekje? Kijk, heel goed. Dan gaat het allemaal passen. Heel fijn. Mooie aftrap volgens mij om inzichtelijk te hebben dat we te maken hebben eigenlijk met een heleboel codes. Hè? Een historisch gegroeide code. Nu gaat de... dat is wel gevaarlijk wat de burgemeester hier doet, want nu wordt het hele shot van onze live setting wordt veranderd. Kijken even of dat goed gaat. Wordt meteen. Gaat het nog goed erboven? Kunnen jullie zien of dat beeld goed is? Ja, het is goed, dus komt in orde. Mooi tweegesprek volgens mij waarin geprobeerd is om te kijken naar eigenlijk de achterliggende codes. Een historisch gegroeide situatie die denk ik mooi in beeld is gebracht. Sociaal-economische factoren, de manier waarop we normaal of abnormaal definiëren. Met een onderliggende en een bovenliggende partij. Dat heb je denk ik op een hele scherpe manier ook benoemd. Vanuit je ervaringsperspectief, en Adi liet het ook zien, toch op een andere manier ook van binnenuit de structuren veranderen die we hebben gebouwd, de GGZ als structuur. Er is denk ik al veel over gezegd. Maar het is denk ik belangrijk om daar ook dieper op in te gaan met de twee initiatiefnemers achter ook het waardecollectief. Die stel ik graag aan jullie voor, Niels Mulder en Jan Berndsen. Geef een hartelijk applaus. Niels, jij bent psychiater-onderzoeker bij Erasmus MC en ook bijzonder hoogleraar openbare GGZ. Zogenaamd OGGZ. En Jan Berndsen, jij bent bestuurder bij het Lister Instituut. Staat ook even bij de logo's vermeld. Verpleegkundige van huis uit. En ook directeur bij het Mental Health Europe. Fijn dat jullie er alle twee zijn. We hebben denk ik al een mooie introductie gehad vanuit mensen die de praktijk als geen ander kennen. Dus denk ik ook goed om aan jullie te vragen waarom jullie deze avond eigenlijk willen organiseren. Wat je hiermee teweeg wil brengen. Mag ik met jou beginnen, Jan? Ja, wij organiseren regelmatig waardedebatten, meestal bij instellingen, vanavond een keer een soort openbare ruimte. En eigenlijk is ons doel bereikt als we vanavond op zijn minst toch 10, 15 mensen met een beetje pijn in de buik naar huis gaan. Ik denk, ik heb toch vanavond toch iets gehoord wat ik eigenlijk wel wist, maar wat ik een beetje had weggedrongen. En het verhaal van Carlijn raakte mij in ieder geval, dus in die zin ben ik al een van de 15 die vanavond op een andere manier weggaat dan dat ik hier binnenkwam. En dat is eigenlijk omdat we het idee hebben dat er over de feitelijke onderliggende waarden wordt er in de GGZ niet zo heel veel nagedacht. Mm-hmm. We doen heel veel op basis van protocollen, van evidence-based verhalen. Maar wie heeft het nu in zijn team nog echt over, om die onderliggende waarden? Hoe ga je als mensen met elkaar om? Hoe bouw je een dialoog op? En dat is de reden waarom we dit soort debatten organiseren. Nou, Niels, laten we daar maar meteen eens wat specifieker op doorgaan. Ik denk dat Carlijn dat ook heel scherp heeft gezegd. We komen vanuit een heel erg duidelijk historisch gegroeide context, waar ook nog eens een sociaal-economische orde overheen is gezet, die nou niet bepaald gunstig is
voor mensen die niet normaal doen. Ja, ja, ik herken heel erg wat Carlijn en Addy hebben verteld. Bij mij is het woord wat ik steeds hier in mijn hoofd heb, dat is ook wel de waarde waarvanuit ik dit doe, dat is het woord verbinding. Wat ik heel erg hoorde is dat de verbinding verbroken wordt. Mensen worden weggeduwd en van daaruit ontstaat er allerlei ellende. En het perspectief wat ik er dan nog bij wil brengen is ook de verbinding tussen de partijen die hier vanavond aan tafel zitten. Die hebben we bewust ook aan tafel gevraagd. Hè, de woningbouw, de politie, de psychiatrie, eigenlijk de maatschappelijke partijen die te maken hebben met... Ja, met wat we dan verwarde mensen noemen. Het is wel een beetje een leeg begrip, maar het is ook een begrip van alle tijden. En in alle tijden zie je dat die verbinding wordt verbroken. Vroeger brachten we mensen naar buiten de stad. Ik kom uit Rotterdam, daar had je Delta ziekenhuis op het terrein al. Nu noemen we het verwarde mensen en verbreken we de verbinding, bij spreken met de buren. Hè? Dus, en dat doen we ook als partijen onderling. Wat ik heel erg merk in het debat hierover, in het discours om het maar even zo te zeggen, is dat partijen leggen het bij elkaar. Ik merk toch vanuit de politie die zegt van ja, de GGZ moet beter zijn werk doen. Wij zeggen de politie moet er meer in. Woningbouwverenigingen zeggen ja, de GGZ laat het liggen. Wij zeggen de woningbouwverenigingen moeten eerder aan de bel trekken. Kortom, iedereen wijst naar elkaar, maar er is niet een automatische intentie. We doen het per definitie samen en ook samen met de cliënten en samen met de... Die verbinding mis ik enorm in dit verhaal. Het is een heel erg wijzen naar elkaar en ook niet oplossingsgericht of onvoldoende. Jan, het zou aan mij kunnen liggen hoor. Ik ben natuurlijk een relatieve buitenstaander, maar ik heb wel toch wel lang het gevoel gehad, de GGZ is gemoderniseerd sinds de jaren 70, 80. Er zijn enorme stappen gemaakt in het eigenlijk begrijpen van al die geestesgesteldheden. Enorm veel hersenonderzoek, alles heeft allerlei keurige etiketten gekregen. Niks wijst erop, zou je kunnen zeggen, dat we stappen terug hebben gezet of dat we mensen hebben uitgestoten. Terwijl inderdaad, als je het verhaal van Carlijn weer even tot je door laat dringen, dat juist eigenlijk extra is aangezet door de sociaal-economische structuur waarin we leven. Waar zitten we nou? Zijn we stappen vooruit aan het zetten of moeten we toch ook erkennen, nee, eigenlijk draaien we rondjes? Zo, dat is wel een hele mooie vraag. Ik heb wel eens gezegd, we hebben in 1984 is er een nota verschenen van het ministerie, het toekomstscenario GGZ. En daarna hebben we nog Zorg voor Velen geschreven en onder andere, en toen kwam er 2014 Over de Brug. En in 2014 stonden er wel heel veel verdacht veel opmerkingen over de brug die ook in de nota van 1984 stonden. En dat doet wel pijn eigenlijk, want we hebben best veel geld in dit land. Hè. En soms denk ik dat misschien is de rijkdom ook wel een oorzaak dat we het ook op een manier aanpakken zoals we het aanpakken. Maar ik ben een positief mens in die zin. En ik denk dat we als GGZ nog wel wat te leren hebben op het moment dat je met mensen, als ze in een wijk wonen, dan vraagt dat een andere benadering dan als ze langdurig op een ziekenhuisterrein wonen en ze daar als een soort, als een mens, nou ja, bijna als een soort doofstom mens in een instelling verblijven, niets te zeggen hebben. Ja, dat is vrij eenvoudige zorg. Op het moment dat je zegt, we gaan die ziekenhuizen afbouwen en je gaat in de samenleving een alternatief opbouwen, dan vraagt dat van de hulpverleners echt een andere benadering. Die dialoog opbouwen, dat is verdomd moeilijk. En ik zei het net nog tegen de mevrouw van den Berg van de corporatie. Autonomie, dat is nastreven autonomie, hebben al onze hulpverleners enorm hoog in het vaandel. En soms denk ik in dat streven naar autonomie wordt er ook in de dialoog naar mensen die een beetje steeds meer in verwarring raken, eigenlijk net te weinig echte dialoog gevoerd. En zo kunnen we 10 maanden streven naar autonomie om vervolgens met z'n allen te zeggen, ja, nu kan het niet meer. En dan hebben we nu de bobs en dan krijgen we straks de wetverplichting GGZ en dan sluiten we iemand 3 weken op en separeren. Dan denk ik, welke autonomie heb ik nagestreefd met mijn klant? Ja, is dat niet eigenlijk een soort schijnvertoning in een zekere zin? Nou ja, ik denk dat, ik kom veel in Italië voor mijn werk en we hebben onderzoek gedaan tussen de stad Utrecht en de stad Trieste. Een van de voorbeelden in de GGZ binnen de wereld eigenlijk. En dan zie je dat wij in Utrecht 10 keer vaker dwang nodig hebben dan in Trieste. En zij doen het met echt veel minder geld. Dus het is ook niet zomaar een geldkwestie. En ik denk, wat ik daar zie, elke keer als ik er kom, dan zie ik dat de dialoog tussen de hulpverlener en de patiënt toch intensiever is. En je kunt... Over die dialoog gesproken, Niels, daar zou ik wel graag met jou even op willen doorgaan. Die Haroun Ali in zijn artikel, die zegt, ja, eigenlijk is het wel raar dat je als bewoner nooit geïnformeerd wordt over de mensen die naast jou
worden neergezet. Ja. Dat is waarschijnlijk bedoeld uit bescherming of te voorkomen van klachten. Maar je ziet tegelijkertijd ook, als je die mensen leert kennen, zo beschrijft hij dat, is er eigenlijk een enorme bereidheid. Zeker. Om te helpen, steun te verlenen, structuur te bieden. Nee, maar inderdaad. Dus nog even op jouw vraag van gaan we nou achteruit of vooruit? Ik heb wel het gevoel dat er een heleboel lokale plekken zijn waar het wel vooruit gaat. Maar netto gaan we toch eigenlijk achteruit vanwege die macrocijfers die je ziet. Stijging van het aantal dwangarbeiders, stijging van het aantal suïcides en dat soort parameters die mij echt wel in die zin zorgen baren. En ook een soort, wij worden gedragsregels opgelegd, hè, rondom privacy en al dat soort dingen. Waardoor we het onszelf moeilijk maken, of zo, dat soort verbindingen met die buren bijvoorbeeld, minder makkelijk gelegd worden dan ze misschien eigenlijk wel zijn. Ja. Want je zou namelijk ook met diegene die daar woont, samen naar die buren kunnen gaan. Je hoeft niet alleen naar die buren te gaan. Er zijn allerlei creatieve manieren om toch die persoon te blijven. En dat hebben we een beetje verleerd. We hebben nu een aanjaagteam gehad en een schakelteam en allerlei geweldig goede initiatieven met veel kanttekeningen, vind ik zelf, rondom dit verwarde mensen gebeuren. Maar als ik nou kijk wat wij op de werkvloer kunnen, wat wij aan meer mogelijkheden hebben om daadwerkelijk naar mensen toe te gaan, langdurig bemoeizorg te doen, verbindingen op te bouwen en die ook te houden, dan is dat eigenlijk verschraald. En dat vind ik wel raar. Dat het gaat heel veel hoog over. Maar als we nou kijken wat kunnen we nou daadwerkelijk doen, dan valt dat reuze tegen. En dat is voor mij wel een reden geweest om dit debat ook te doen. Omdat de cijfers waren weer gestegen. We hadden het over die E33-meldingen. Dat zijn vrij lege scores. Er zit heel veel achter. Maar ondertussen is het wel een signaal dat we toch ergens een kant op gaan. Terwijl we eigenlijk weten, dit is niet de kant waar we op moeten. En nog los van de vraag of we de juiste strategie hanteren, de juiste behandelmethode, de juiste manier van communicatie. Zegt het Jan jou ook iets over de samenleving als geheel? Is het in een zekere zin ook een soort waarschuwing over hoeveel druk er eigenlijk op mensen ligt? Hoeveel manieren waaronder mensen uiteindelijk niet meer ontspannen kunnen functioneren door die sociaal-economische orde waar we al eerder over spraken? Ja, dat speelt zeker mee. We hebben als land een soort, ook binnen Europa, dat hoor ik in ieder geval ook in Brussel af en toe terug, een soort kenmerk dat we ruimdenkende mensen zijn. Nou, dat als we dit debat pakken, dan durf ik daar wel aan te twijfelen. Dan vind ik Italianen, in ieder geval Zuid-Europeanen, een stuk ruimdenkender als het gaat om mensen die wat anders zijn dan dat we als Nederland zijn. In Italië kun je in een flatwijk kunnen twee buurvrouwen naar elkaar staan te kijven. En dan is dat Italiaans temperament. En wij noemen dat hier woonoverlast, waar toch op zijn minst toch iemand naar moet gaan kijken. Dus daar zitten echt wel, ook wel culturele dingen in. Daar ben ik wat somber in, of we die snel kunnen veranderen. Omdat het een culturele mentaliteit is die je stap voor stap pas. Je kunt het toch zeker zelf wel. Je hebt toch geen ander nodig, je kunt het toch zelf. Dat is in alle beleidsstukken zie je dat soort terminologie terug. Ja. Ook waar er vroeger die soort zelfredzaamheid. Ja. Als een heilig goed en inderdaad je economische waarden. En dat zijn op dit moment waarden die zeg maar belangrijk. Het is niet voor niks de bepaalde partij die op dit moment aan de regering is, die dat soort waarden heel centraal stelt. Die andere waarden die zijn weggezakt. Oké. Ik wil jullie alle twee heel erg bedanken voor het agenderen van de waarden en ook de manier waarop we naar deze discussie kunnen kijken. Dank jullie wel. Graag. Dames en heren, Sjaan Flikweert, die kent u misschien als woordenkunstenares. Ik in ieder geval wel, een spoken word artiest. En we hebben haar gevraagd om te reflecteren op dit onderwerp. Geef haar een heel hartelijk applaus, Sjaan Flikweert. Het was rond de leeftijd waarop ik nog niet wist dat je spinazie goed moet wassen. Ik wist hoe het fornuis aan moest, pasta in ruim water. Ik deed mijn best, wij allemaal. We aten spinazie met zand. Ik had geleerd dat je de folie van een bapaalbroodje eromheen moet laten zitten als je het in de magnetron doet. Ik wist niet over het zand tussen verse spinazie. Ze was er nog niet aan toegekomen mij zoiets te leren. Die middag belde ik mijn vader op om hem te waarschuwen voor als hij thuis kwam. Achteraf bedankte hij mij. Ik lapte de ramen. We konden er weer doorheen kijken, het glas onder de strepen en hij leerde mij de truc met de kranten. Een week later tilde ik mijn kussen op en er schoot een kakkerlak weg. Zij sleepte de vuilniszakken 's ochtends naar binnen, wij 's middags naar buiten en 's avonds was ze boos. Een paar dagen later
kwam ik haar tegen in de metro met een winkelwagentje vol spullen. Een paar dagen later danste ze schreeuwend door de kamer. Een paar dagen later zei ze dat mijn vader haar mishandelde. Een paar dagen later kleidde ze honderden keien en verkocht ze aan een hovenier. Een paar dagen later overal kraaltjes. Een paar dagen later had ze kanker in haar hoofd. Een paar dagen later zou de gamma een nieuwe vloer komen leggen. Een paar dagen later vond ik lege flessen. Een geur van mengsel, make-up, vuilnis, musk, een heksendrankje. Iets wat je niet moet vertrouwen. Ik zag alles in rap tempo opkomen en weer vertrekken. Ik belde het hotel waar ik werkte en vroeg mijn collega's geen wijn meer aan haar te verkopen. Mijn collega's vroegen niets. De buren vroegen niets. En op school vroegen ze niets. Een paar dagen later belde de afdeling dat ze was vertrokken. En ik hoopte dat ze niet onder een auto zou komen. Ik hoopte dat ze een fles wijn ging stelen bij de Albert Heijn en dat ze dan opgepakt zou worden en misschien net iets te agressief zou reageren, zodat ze zou worden gezien als een gevaar voor haar omgeving. Daar hoopte ik op. Een klein, onschuldig gevaar voor de omgeving, liever dat dan onder een auto. Er waren drie opties. Ze doet zichzelf iets aan, ze doet een ander iets aan, of de derde mogelijkheid. Mijn vader begon deze optie te overwegen en ik begreep waarom. Ze doet zichzelf niets aan. Ze doet een ander niets aan totdat wij niet meer verder kunnen en wij langzaam maar zeker onze harten inpakken en verhuizen. We halen haar af en toe van het politiebureau totdat we ook dat niet meer doen. En het enige wat we nog over haar weten is op welk stadsbankje we haar terug kunnen vinden. We moesten afwachten. We konden haar niet dwingen. De vorige keer moesten we ook afwachten. En toen zijn we zonder haar op vakantie gegaan. Nu had het alle onschuld verloren, want we wisten wat er komen ging. Toen pakte ik mijn onschuld zorgvuldig in een weekendtas, samen met haar mars voor als ze honger zou krijgen. En toen kon ik nog denken dat iemand die haar polsen wilde doorsnijden, trek zou kunnen krijgen in een mars. De mars at ze nooit op. Ik bleef nog een tijd lang chocolade brengen, want als je chocolade zou eten, dan zou je toch ook wel willen leven, dacht ik. Het duurde lang en ik hoopte dat ze dit keer iets stuk zou maken op straat en opgepakt zou worden. En ik hoopte dat er een arts zou zijn die om de regels heen geneest. Ik hoopte dat ze iets zou doen, opgesloten zou worden en dat ik haar chocolade kon brengen nu ze nog trek had om te eten. Niemand kon haar dwingen. Ze moest het zelf willen. Wij wachten. Ik deed mijn best. Wij allemaal. Sjaan Flikker, dankjewel. En ik denk dat Sjaan een hele mooie introductie heeft gegeven op de vraag, hoe zit het eigenlijk met de omgeving? Hoe onderga je de ervaringen daaromheen? Nou, dat geldt natuurlijk voor woningbouwcorporaties, voor de politie, voor hulpverleners, voor familie. En daar gaan we het dus ook over hebben. Joke van den Berg, die werkt bij de woningcorporatie Woonwaard in Alkmaar. En we hebben haar gevraagd om een korte impressie, introductie te geven van haar perspectief vanuit de woningbouwcorporatie. En vervolgens zullen we met haar doorpraten. En dat doen we ook met Bert Blazen, die is de burgemeester, die ik zo meteen ook uitgebreider introduceer. Maar nu allereerst Joke van den Berg, ga je gang. Wil je dat gewoon hier in de stoel doen of wil je dat bij het katheder doen? Ja, mag ook zo. Ga je gang. Ga ik even uit het licht staan. Ja, goedenavond. Ik moet zeggen, de verhalen die we tot nu toe hebben gehad, die zetten mij enorm aan het denken. De eerste twee sprekers die zeggen de normale tegenover de verwarde. Ik denk, ja. Het zou je gezegd worden dat je in het kamp der normale bijna wordt verbannen. Wat betekent dat dan? En wat betekent dat misschien ook wel voor hoe ik mijn verhaal vertel en voor de woorden die ik gebruik en voordat dat weer bij mensen oproept die denken in welke kant van de streep sta ik. Ook jouw verhaal, hè, waarin je zegt van hoe ingewikkeld moet het zijn geweest. Ja, dus dat doet wel wat. En dan terug naar het werk van alle dag. Ik wil beginnen met een kleine anekdote. In Alkmaar, Heerhugowaard, Lange Dijk, waar wij woningen verhuren, hebben we
volgens mij een hele goede samenwerking met maatschappelijke partners, met de GGZ, met mensen van maatschappelijke opvang, met mensen die mensen met een verstandelijke beperking begeleiden. Dat gaat eigenlijk relatief goed, is mijn opvatting. We werken al heel lang samen. We hebben manieren gevonden om mensen te laten uitstromen van een begeleide woonomgeving naar een zelfstandige woonomgeving. We hebben een vorm gevonden samen met de dakloze opvang om mensen eerst een huis te geven voordat mensen hun leven op de rit krijgen. Dat is een concept dat heet Housing First, misschien wel bekend bij jullie. Waarbij je zegt, nou, allereerst die woning, want die woning is echt de basis in het bestaan van mensen. En als je die eenmaal hebt, kan je weer beginnen met het opbouwen van je leven als dat in de war geraakt is. En toen ging ik op bezoek bij de GGZ Noord-Holland Noord om daar kennis te maken met een directeur. En die legde me uit hoe het zat bij de GGZ. Ik vond dat best een ingewikkeld verhaal, moet ik zeggen. Want er werd wat gereorganiseerd met de bedoeling om de vermaatschappelijking van de zorg beter te laten lopen. En, zei ze, ik heb ook nog een punt als het gaat over de manier waarop jullie corporaties nu mensen naar zelfstandig wonen laten gaan. Want we hebben als corporaties de gewoonte om in eerste instantie als iemand uitstroomt, heel goed te kijken met degene die uitstroomt, hoe dat dan het beste kan en op welke plek. En dan in eerste instantie een huurcontract voor een jaar aan te bieden op naam van de instelling. En zij zei, dat is iets waar we het nog eens goed over moeten hebben, want dat hoeft bij andere mensen niet. Je kan je misschien voorstellen vanuit mijn perspectief, waarin ik dacht van, nou, we zijn met elkaar best goed bezig en we geven mensen die uitstromen vanuit een instelling een voorrangspositie op die woningmarkt. Hè. Mensen gaan eerder. En we geven ze ook de kans om met een zekere begeleiding te starten. In zo'n eerste jaar, zodat je ook kan ervaren of het werkt, of het voor je passend is. Je hebt nog een zekere connectie met de begeleidende instelling daar ook door. Dat zetten we aan het denken. En we hebben dat met de woningcorporaties onderling besproken. En vooral ook met alle collega's die bij die woningcorporaties de contacten onderhouden met de instellingen. En dan zie je dat dat gewoon even omdenken is. En denken, ja, soms is het prettig voor iemand die zelfstandig gaat wonen om dat lijntje met de instelling nog te hebben. En soms is het een belemmering en voel je je die ander in plaats van iemand die zelfstandig gaat wonen. Dus ik geloof nog wel dat het in de meeste gevallen zo is dat het huurcontract eerst op naam komt van de instelling. Omdat dat voor alle partijen plezieriger is of voordeel heeft. Maar in elk geval is die optie wel opengezet om het ook anders te doen. Dus dat vind ik eigenlijk heel mooi. Dat je, soms denk je dat je best aardig bezig bent. En blijkt daar een heel ander perspectief te zijn. En als je dan van de schrik bekomen bent, kan je toch ook anders bedenken. Dus ik hoop ook dat we vanavond meer van dat soort voorbeelden misschien gaan horen. En elkaar ook inspireren op hoe kan het anders. Hoe werkt het verder bij de woningcorporatie? Misschien dat u zegt, van, nou, dat weet ik al lang, maar heel in het kort is het zo dat we werken voor mensen met lagere inkomens. En sinds een paar jaar werken we voor mensen met nog wat lagere inkomens. En is de instroom van nieuwe mensen die bij ons huren eigenlijk steeds meer die doelgroep van mensen met een echt laag inkomen. Veel alleenstaanden, veel mensen die na een scheiding bij ons komen huren. En wat we zien is dat het aantal huurders wat woont met begeleiding of met ondersteuning vanuit de jeugdzorg of met een WMO-ondersteuning of wat dan ook, dat het wat toeneemt. En een van de effecten die we daarvan denken te merken is dat de onderlinge steun in wijken ook wat afbrokkelt. Op het moment dat je zelf, zoals dat artikel in de Volkskrant, in goede doen bent en je bent in staat om je buren een helpende hand toe te steken, dan doen veel mensen dat graag. Maar op het moment dat je zelf moet overleven, moet zorgen dat je je financiën op orde houdt, dat je niet in de schulden komt, dat je je kinderen op tijd naar school krijgt, dat je weer aan het werk raakt, al dat soort zorgen die mensen hebben, dan is het wat lastiger om ook nog voor een ander te gaan zorgen. Dus dat zien we nu. We hebben dat ook als corporaties laten onderzoeken door een onderzoeksbureau, RIGO. En dat laat ook zien dat in buurten waar veel corporatiewoningen geclusterd zijn, en met name die hele goedkope voorraad, zoals wij dat dan noemen, dat je daar eigenlijk de positieve tendens in de maatschappij, waarin het mensen wat beter gaat, dat je in die buurten eigenlijk ziet dat het stagneert of terugloopt. Dus we vinden dat een bezorgd, dat geeft ons een bezorgdheid. Wat we nu hebben gedaan bij ons in de regio is dat we hebben gezocht met alle woningcorporaties en met begeleidende zorgorganisaties en met gemeenten.
naar de manier van waarop kan je nou die samenleving versterken. Het is natuurlijk heel mooi als het lukt dat mensen die voorheen in een begeleide setting woonden zelfstandig gaan wonen. Maar dan is dat huis is nog maar het begin. Want bij dat huis hoort ook een leven waarin je wat goed voelt. Waarin je niet eenzaam bent, waarin je anderen kunt ontmoeten. Waarin je niet in de schulden komt. Waarin als het een keertje tegen zit, de zorg of de begeleiding heel snel kan worden opgeschaald. Of heel snel kan worden afgeschaald als het niet meer nodig is. En al die flexibiliteit die zit niet zo goed in die systemen. Dus we hebben gezegd, laten we zorgen dat... Als het wonen van mensen verandert, dat de samenleving daar ook klaar voor wordt. En laten we zorgen dat de infrastructuur, zoals je het zou kunnen noemen, in buurten, in wijken, in samenwerkende netwerken tussen zorgpartijen, cliëntenorganisaties, dat die heel flink verstevigd wordt. Zodat als mensen zelfstandig gaan wonen, dat ook een kansrijke onderneming is. Want niks is natuurlijk zo teleurstellend als je een stap zet en het mislukt. Dus daar zijn we mee bezig. Dat begint met papier en praten. En dat gaat gelukkig ook een beetje leiden tot vernieuwende initiatieven. Bijvoorbeeld een 24-uurse beschikbaarheid voor oproepen die worden gedaan. Het is zo dat mensen die bij een corporatie huren soms denken dat je ook de corporatie kunt bellen als het met de buren niet goed gaat. Nou, dat kun je doen, maar als corporatie kunnen we niet heel veel meer doen dan de goede zorgaanbieder inschakelen, zodat het contact weer tot stand komt. En het initiatief wat nu genomen is om voor dat soort situaties, ook als het in het weekend plaatsvindt of in de nacht, een team beschikbaar te krijgen wat gewoon die menselijke aandacht kan geven, ook als het niet in kantooruren valt. Nou, dat soort kleine innovaties zitten eraan te komen. En verder weten we dat het voorzien in voldoende huizen natuurlijk een groot probleem is. Niet alleen voor mensen die uitstromen vanuit zorg, maar voor iedereen. En ook dat is voor ons wel een hele belangrijke opgave. Dat je denkt, hoe kunnen we nu genoeg woningen toevoegen, zodat iedereen dat thuis heeft wat zo ontzettend belangrijk is. Nou, het lijkt mij al een heleboel. Lijkt jou een heleboel? Ja, ik zat te denken. Ik wil je eigenlijk uitnodigen om er gewoon over door te praten. En om die stoel te gaan bezetten. Ik zorg er even voor dat jij ook een glaasje water krijgt. Er staat er hier nog eentje en die ga ik jou geven. Alsjeblieft. En dat geeft me ook meteen de gelegenheid om Bert Blaas te introduceren. Hij is burgemeester in Heerhugowaard. En mag ik u ook vragen om bij ons hier in het midden te komen zitten? Fijn dat u er bent. En hier is een microfoon en ook een onaangeraakt waar glaasje water, dus dat helpt dan ook. Joke, ik wil eigenlijk meteen even door, want je geeft ons een heel mooi inkijkje in de praktijk van de woningbouwcorporatie. Zo en zo een grote druk, want er is woningtekort. Daarbinnen natuurlijk specifieke doelgroepen die voorrang krijgen. Een buurt die daar, zeg jij, eigenlijk niet altijd even klaar voor is. En waar je dan ook nog eens zorgen over maakt. Een zwakkere sociaal-economische structuur van de mensen die jullie bedienen, die toch alweer nog op een lager niveau is dan een aantal jaren daarvoor, die hun eigen zorgen hebben en daardoor dus ook minder makkelijk ruimte kunnen bieden aan hun omgeving om steun of ondersteuning te geven. Het was eigenlijk een constatering, ik denk dat Jan dat zei. Ja, we hebben misschien onvoldoende nagedacht over die omslag om mensen van buiten de stad weer in de stad te integreren en wat dat eigenlijk vraagt van alle betrokkenen en in het eerste instantie van woningcorporaties zelf. Herken jij dat? Ja, dat herken ik zeker. Als je een aantal jaar teruggaat, toen zijn er op verschillende gebieden grote transformaties geweest. De landelijke politie ontstond, de jeugdzorg ging naar de gemeente, de GGZ kreeg een andere rol. Mensen die ouder worden blijven langer zelfstandig thuis wonen, omdat ook in de AWBZ is natuurlijk overgegaan naar de BLZ. En de verzorgingshuizen zijn afgebouwd. Dus in no tempo eigenlijk, in een heel snel tempo, is een hele andere woonvraag gekomen van mensen die voorheen ook wel woonden, maar niet per se zelfstandig. Dus het is een grotere vraag en het is een andere vraag. En ik denk dat het tempo waarin dat gebeurd is behoorlijk hoog geweest is. Als je dit even zo opsomt, heb je het eigenlijk over een enorme shake-out die de maatschappij moet opvangen. Maar tegelijkertijd kan je dan zeggen dat het eigenlijk nog verdomd veel goed gaat. Ja, zo is het. Ik denk dat mensen heel veerkrachtig zijn en heel veel kunnen hebben. Hè? Dus dat het inderdaad, dat er heel veel goed gaat. Maar wat er soms niet goed aan gaat, is wel extra pijnlijk.
Het kan gebeuren dat er mensen zelfstandig wonen bij wie het absoluut niet goed gaat, maar die met verschillende problemen te maken hebben. Misschien een lichte verstandelijke beperking, af en toe een verwarring, af en toe een grote agressie. Nou, nog wat zaken. En dat zijn dan mensen bij wie het zelfstandig wonen echt niet meer lukt. En voor wie op dit moment niet altijd een goede plek te vinden is. En voelen jullie je dan als corporatie toch een beetje overgeleverd? Dat je zegt, nou, daar zitten we dan maar mooi mee. Dan hebben we niet de kans om die mensen toch een andere plek te bieden. Soms is dat het geval en tegelijkertijd moet ik zeggen dat het heel vaak ook wel lukt. Dus die balans is er wel, maar wat onthoud je meestal het meest? Dat zijn die paar situaties waarin het niet gelukt is en waarin je denkt, nou, we hebben hier aan zoveel tafels over gesproken. We hebben zo gezocht, we hebben zo ons best gedaan en het mislukt. Ja, die blijf je er toch het meeste bij. En al die succesverhalen, die zijn er ook, hè, waar het wel lukt. Of waar je wel tot goede afspraken kunt komen. Of waar buren heel hartelijk ontvangen en er een hele mooie relatie ontstaat tussen mensen. Want die situaties zijn er ook legio. Nou, hebben Niels en Jan ook gezegd, we moeten eigenlijk die samenwerkingen nog weer versterken. Het is nog niet vanzelfsprekend. Erken je dat? Zie je dat ook? Ja, dat woord samenwerken vind ik altijd wel interessant. Er is net in onze regio een onderzoek geweest vanuit Veilig Thuis, als ik het goed zeg. En daar komt dat natuurlijk ook weer in naar voren, dat er heel veel partijen wel aan het werk zijn en ook met elkaar werken en naast elkaar werken. Samenwerken, en dat heeft dan de vorm van samenzoeken naar oplossingen. Waarbij soms wel het beeld is dat die samenwerking vanuit de eigen kolom wordt ingezet. En vanuit de eigen financiering, vanuit de eigen middelen, vanuit de eigen wetgeving. Dus dat er ook in die samenwerking nog wel stukjes grijs gebied zijn. Die eigenlijk vragen om olifantenpaadjes tussen die grijze gebieden. En om de mogelijkheid om tussen de verschillende domeinen soms iets creatiefs te bedenken. Wat misschien niet kan, maar wel heel erg nuttig is. En het mooie van... Nou ja, van de samenwerking waarbij wat wij gedaan hebben, waarbij we als verschillende partijen, ook gemeenten en zorgaanbieders en corporaties, hebben gezegd laten we het eens doen. Ook met elkaar hebben uitgesproken, als we deze samenwerking willen vormgeven, dan zal het af en toe wel een beetje pijn doen. Want dan kom ik op jouw terrein, jij komt op mijn terrein, ik moet iets inleveren, jij moet misschien iets meer doen wat je anders niet gewend bent. Het is misschien niet samenwerken, maar meer samen zoeken naar oplossingen. Ja, ik denk wel eens eerst het doen en dan regelen of zo. En het lijkt nu wel eens alsof je denkt, we moeten het eerst regelen en dan kunnen we het doen. Maar op het moment dat je het gewoon eerst doet en je denkt, nou ja, de administratieve puinhoop regelen we daarna. Dan kan je soms best tot iets moois komen. Interessant, ja. Bert Blazen, andere rol, burgemeester, openbare orde, beheerder. Vanuit dat perspectief wordt natuurlijk de burgemeester ook vaak benaderd. Contact met de politie, contact met... burgerij, die ook de burgemeester, kan ik me zo voorstellen, in Heerhugowaard wel weet te vinden. Wat is uw waarneming over de situatie van de verwarde persoon in uw gemeente? Ja, ik heb als burgemeester denk ik op twee manieren er vooral mee te maken. Even de ene keer is, nou ja, als ik als burgemeester gevraagd word om een IBS af te geven, dus ik zou zeggen als het echt mis aan het gaan is. En de andere keer is gewoon, omdat ik als burgemeester natuurlijk heel veel mensen in de samenleving ontmoet en zie en spreek. En waarin iedere inwoner maar even lief is, zal ik zeggen. Dus dan ontmoet je natuurlijk ook mensen die wat zwakker in de schoenen staan. Of niet wat minder makkelijk voor zichzelf kunnen zorgen. Dus dat zijn de twee manieren waar ik daarmee geconfronteerd word. En dan hebben we het natuurlijk vanavond allereerst over het perspectief van wat is normaal en wat is niet normaal. De ervaringsdeskundigheid van mensen die als zodanig worden gezien, behandeld, die eigenlijk allemaal zeggen stop met dat hokjesdenken. Enerzijds, aan de andere kant ook toch de onmogelijkheid van het systeem en dat elkaar voldoende vinden. Of eigenlijk wel samenwerken, maar dan nog te veel wordt er gezegd vanuit de eigen kokers. In plaats van eerst de oplossing en dan lossen we het op. Is dat iets wat u... herkent? Nou, misschien is het wel handig om te vertellen dat mijn broer heeft de diagnose schizofreen en is zijn leven lang wat we dan verward noemen. En dus dat die scheidslijn tussen normaal en abnormaal, die loopt in mijn familie als het ware dwars door de familie heen. Dus eigenlijk denk ik iets minder in die hokjes. En dat is ook wel zoals ik
probeer eigenlijk zoveel mogelijk om te gaan met welke situatie dan ook. Dat niet de regels of het systeem leidend zijn, maar gewoon ja, de manier waarop je het met elkaar probeert op te lossen. En wat heeft u dan geleerd? Want dat is denk ik heel mooi dat u dat perspectief ook meebrengt als burgemeester. Wat heeft u het nou geleerd over het systeem wat we met elkaar hebben opgetuigd? Waar loopt het vast of waar gaat het juist goed? Ja, nou even wat een van de herinneringen die heel vaak bij me naar voren komt, is dat of het is als ik gebeld word voor een IBS, dus een dat iemand in beschikking of in bewaring moet worden gesteld, dat ik weet dat 40 jaar geleden mijn moeder een krankzinnige verklaring moest tekenen voor mijn broer. Even voordat hij uit huis geplaatst kon worden, wat op dat moment ja, eigenlijk harde noodzaak was. En die bevoegdheid die toen mijn moeder dus had om haar zoon krankzinnig te verklaren, die ja, ligt nu eigenlijk bij de burgemeester als finale toets van mag iemand gedwongen worden opgenomen. Dus op dat soort momenten realiseer ik me wel dat, ja, dat vind ik wel een stapje voorwaarts overigens, dat nu niet meer bij de ouders ligt, maar bij de burgemeester. En dan ben ik de kern van je vraag even kwijt. Nou ja, toch, u kijkt eigenlijk met twee petten, zou je kunnen zeggen, ja, naar het systeem. Ja. Enerzijds als ordehandhaver, als burgemeester. Ja. Anderzijds ook als ervaringsdeskundige door uw broer. En dan ben ik dus benieuwd waarvan u ziet, nou, daar stokt dat systeem. Daar geeft dat systeem ons eigenlijk onvoldoende flexibiliteit om die problemen, die olifantenpaadjes, die oplossingen op een goede manier te lijf te gaan. Ja. Nou, er is wel, want er is een fase voordat iemand in aanmerking komt om door de burgemeester zo'n IBS-verklaring te krijgen. Daar is een fase voorafgaand, waar ik best regelmatig mee geconfronteerd word, dat iemand, dat we eigenlijk allemaal zien dat het mis aan het gaan is, maar dat eigenlijk niemand in de positie is om in te grijpen. En dus de persoon zelf heeft op dat moment even niet de tools in handen om zichzelf even, hoe zeg je dat, te corrigeren, te helpen. Ja, of in balans te houden, of hoe we dat woord ook willen geven. En eigenlijk iedereen in de omgeving is niet toegerust om dan een stap te zetten. En ik droom er wel eens van dat we daar wel een oplossing voor bedenken. Omdat dat de fase daarna kan voorkomen. En die is vaak erger en soms is die erger voor... Kunnen we daar eens wat dieper op in? Want daar ging volgens mij het verhaal van Sjaan ook over. De frustratie van een omgeving, van een familie, die eigenlijk niks mag of niks kan. Hulpverleners die zeggen, ja, het is eigenlijk nog niet erg genoeg. Een woningbouwcorporatie die zegt, ja, wij zijn er niet voor besteld als we klachten van andere bewoners krijgen. Dat is niet onze rol. Dan lijkt het net alsof niemand zijn vingers eraan wil branden. Ja, dat ik vind dat wel eens gebeurt. Even, dus dat vind ik wel een lacune, zou ik zeggen. En wat we dan proberen is zo goed mogelijk om de tafel te kijken wie er dan wel zijn nek kan uitsteken. En nou, we proberen eigenlijk gelukkig in die omgeving waar wij werken, vinden we elkaar daar wel vrij goed in. Maar dan nog blijft dit punt wel eens op tafel. En heeft dus iemand die dan net in zo'n fase is, die moet dan eerst echt, echt overtredingen gaan begaan. En dan kan de politie ingrijpen of moet echt voldoende... Mag ik het ook even aan jou vragen, Carlijn? Dat schemergebied waar iedereen mee blijkt te worstelen. Van mag je wel, mag je niet? Aan de ene kant heb je die autonomie. Waarvan je zegt, ja, dat willen we natuurlijk niet afnemen. Want dan word je tot abnormaal verklaard. Zit je opeens in een systeem. Maar hoe gaan we met dat schemergebied om? Hoe kijk jij daarnaar? Ja, geel staat aan. Dat is een heel complex gebied inderdaad. Op zich werkt toch een grondgedachte heel goed hier van ieders autonomie is gelijk. En als iemand echt agressief gaat doen naar anderen of zodanige overlast bezorgt dat je niet meer kunt slapen, dan kom je aan de autonomie van anderen en dan moet er wel iets gebeuren. Het probleem is dat de samenleving, en daar hamer ik ook heel erg op, steeds meer de neiging krijgt om nog voordat de autonomie van andere mensen is aangetast, al in te grijpen. En ja, dan vind ik toch dat we in een controlemaatschappij gaan leven. Maar toch heel even ook om het jou wat moeilijker te maken. Want er wordt aan de andere kant ook een situatie geschetst van niet alleen maar overlast, maar ook gewoon het feit dat een burgemeester zegt, er is iemand misschien ook wel letterlijk aan het lijden, geestelijk aan het lijden. Alleen er is nog onvoldoende aanleiding om die hele zware maatregel in te zetten. Vind je dan ook dat er nog niks moet gebeuren, dat die autonomie nog steeds bovenaan staat?
Ja, het is een hele moeilijke vraag van wanneer leidt dan iemand en wie beslissen dat? En volgens welke definities? En je moet heel erg oppassen dat je dan niet een soort van messiascomplex krijgt van ik ga de persoon redden en ik weet wat degene wil en ik breek de deur open. En soms kan dat juist veel meer leed veroorzaken bij de persoon in kwestie dan het oplost. Dus dat is een heel, heel, heel grijs gebied. Okay. Ik denk zelfs dat het per individu ook zelfs wel zou kunnen verschillen wat er goed is. Even als ik terugkijk naar mijn broer, die heeft alles in zich gespoten wat maar te spuiten valt en ook wat niet te spuiten valt. En eigenlijk had ik hem wel gegund dat er ingegrepen was. En ik denk dat hij dat nu achteraf ook wel vindt. Maar er zijn andere mensen. En volgens mij was ook degene die hier net op deze stoel zat en te vertellen van de dreiging van het afnemen van mijn autonomie maakt me al gek. Ik parafraseer misschien, woorden in die strekking. Dus misschien kan het zelfs per persoon verschillen. En wie schat dat dan in, hè, op de juiste manier? Hoe gaan woningbouwcorporaties daarmee om? Want jullie krijgen meldingen. Misschien niet altijd aan het goede adres, maar je wordt er wel mee geconfronteerd. Of de hulpverlening zelf zoekt contact met jullie, of de politie zoekt contact met jullie. Is dat inderdaad het grijze gebied of hebben jullie dan toch een soort van protocol of afspraak? Ik denk dat het heel vaak bij ons begint met het grijze gebied. Dat we een signaal krijgen van buren of onze leefbaarheidsconsulent. Die denkt, ik zie daar steeds de gordijnen dicht. Of ik zie daar dat de post niet meer geopend wordt. Of ik zie, ik maak me zorgen, het is misschien nog niet zo ernstig. Of we krijgen wat signalen van de omgeving. En dan is voor ons de eerste weg, zeg maar, als we weten. Soms weten we dat, hè, bij welke organisatie iemand bekend is. Hè, dan leggen we dat lijntje, kijken van, gaat het wel goed? Hè? Is er iets nodig? En die fase kan heel lang duren. Juist omdat het zo onduidelijk is wat er aan de hand is. Of dat degene die het betreft zegt, van, nou, het klopt. Hè, maar voor mij is het zo oké en dat kan dan heel lang duren. Dus dat betekent soms ook dat je, wie zei dat, te veel zou willen helpen, maar dat je dan ook op je handen zit en zegt, ja goed, zolang het voor de persoon goed is. Wie ben je dan als omgeving om daar hard op door te pakken? Zeker als er We hebben dit denk ik een vrij interessant en ook best prangend dilemma. Aan de ene kant autonomie van de persoon, waarvan jij ook heel terecht aangeeft, die is eigenlijk gewoon allereerst en allerlaatst zwaarwegend. Want zolang iemand niet de autonomie van anderen aantast, waarom zou je er überhaupt iets tegen doen? Aan de andere kant noemen jullie allemaal op je eigen manier een grijs gebied. Iets wat toch onduidelijk is, waarvan het spannend is met de vraag, mag je daar, kan je daar interveneren? Nou ja, en zo ja, wie moet dan wat doen? Soms is het gewoon wachten tot hij de autonomie van de ander aan het aantasten is. Hè? Is dat toch een onbevredigende situatie, dat je eerst te ver moet gaan voordat je kunt steunen of ingrijpen of welk woord je ook wil gebruiken. Dan zouden we ook Carlijn andersom kunnen parafraseren door te zeggen, ja, maar is dat eigenlijk niet overtrokken wensdenken? De dingen gaan nou eenmaal wel eens mis. En de maatschappij kan dat niet allemaal organiseren. Het heeft ook te maken met een vorm van tolerantie. Er stond, behalve dat mooie artikel in de Volkskrant van vorige week, ook gisteren een artikel over mensen die in de caravans langs de rand van de stad wonen. En die dat prima vinden. Waarvan je ook kan denken, nou, dan is dat toch uitstekend. Als dat een vorm van wonen is die bij je past. En je bent daarmee gelukkig, nou, dan is dat uitstekend. En dan moet je ook als samenleving, denk ik, kunnen zeggen, nou, dat is een keuze en zit dat niet in de weg. Laat dat bestaan. We moeten misschien leven met grijze gebieden en rafelrandjes. Nou, graag, wat mij betreft. Ja, aan de andere kant moet het ons ook weer niet fatalistisch maken. Dat je zegt, ja, het kan wel eens misgaan. Ja, liever voorkomen we toch dat het misgaat. Even los van dat we dat uit een beheersdrang zouden kunnen doen, maar ook gewoon vanuit goede wil kun je proberen te voorkomen dat iets misgaat. Ja, ook omdat dat misschien wel uiteindelijk voor alle personen en betrokkenen beter is. Ja. Ja, goed, de definitie van wanneer is iets mis, die is juist zo ontzettend moeilijk. Nou. Nou, ik denk dat we daar maar eens even over door moeten praten. Mag ik jullie in ieder geval heel erg bedanken. Dank jullie wel.
Ik ga jullie voorstellen aan Jeroen Zoeterman en Anja Schouten. Jeroen Zoeterman is psychiater, die werkt ook bij de crisisopvang. En Anja Schouten is politiechef hier in Noord-Holland. Geef mij een hartelijk applaus. Anja, ik denk dat het belangrijk is om jou even wat uitgebreider te introduceren. Want je hebt ook een achtergrond in de zorg, daar ben je lang werkzaam geweest. En je bent bij de politie niet alleen maar politiechef, maar je bent ook coördinerend verantwoordelijk voor zorg en opvang. Mag ik dat even zo zeggen? Dat wil zeggen zorg en veiligheid. Oké. En dat is in dit verband denk ik wel prettig, want dat betekent dat je met heel veel andere collega's en chefs in gesprek bent uit andere districten. En dus ook veel vergelijkbare situaties over en weer met elkaar bespreekt en kent. Dus dat is prettig in deze discussie. En Jeroen, jij bent psychiater, maar je bent ook bij de crisisopvang werkzaam. Ziet dus ook de direct betrokkenen, gevolgen van hun handelen en de omgeving. Laten we meteen eens even doorpraten over dat grijze gebied en de vraag hoe wij daar nou als maatschappij eigenlijk mee omgaan. Is het een wens om alles uit te bannen, om voor iedereen de juiste oplossing te vinden? Of ben jij inmiddels na zoveel jaren werkzaam te zijn geweest in deze sector tot de conclusie gekomen, er zijn rafelrandjes, er zijn grijze gebieden en that's okay? Nou, kijk, zeg maar meer als mens vind ik dat zeker heel erg okay, ja. En vind ik dat ook misschien wel de aantrekkingskracht van ons vak. Ik denk ook dat ik in de psychiatrie ben gaan werken juist om in de rafelrandjes terecht te komen. Dus dat is zeg maar als mens, maar als psychiater heb ik wel echt een mening over de onderwerpen die net langskwamen. En ik denk dat dat ook wel een mening is die we dan als collega's delen. Dan mag de maatschappij natuurlijk van alles van vinden. Maar ik merk wel dat wij een soort consensus hebben over wanneer we ingrijpen. Dat het overigens niet alleen wanneer de autonomie van anderen wordt aangetast, maar ook als mensen een gevaar zijn voor zichzelf. Dus er zijn best wel ook objectieve criteria voor. En het razen van de stoornis ook wel. En ik merk, dat dacht ik net even toen ik nog daar zat, we krijgen vaker klachten over dat we geen dank toepassen dan van de omgeving, dan dat we het te veel doen, merk ik. Het zijn patiënten zelf wel, maar... Oké, wacht even. Dus het zijn patiënten zelf die zeggen, je zou me eerder moeten helpen? Nee. Het is meer de omgeving. Oh, dus okay. De familie of woningbouwverenigingen, noem maar op. Oké, die daarom vraagt en zegt, zou je niet nu wat doen? Ja, moet die niet gewoon opgenomen worden. Ik kijk ook de nieuwe wet, verplichte GGZ is net ook al aangerefereerd. Daar sluipen hier en daar toch wel de neiging in om vaker dwang toe te passen. Zelfs wanneer doktoren dat niet echt wenselijk vinden. En dat is wel een soort maatschappelijke druk die ik wel eens ervaar. Terwijl voor je behandeling is het echt een soort last resort. Want je zegt eigenlijk tegen je patiënt, ja, moet je horen, ik neem jouw wensen even niet serieus. Ik ga nu beslissen wat goed voor jou is. Dat is meestal wel een crisis in je behandelrelatie. Dat is niet iets waarvan mensen zeggen, nou, achteraf hoop je dan. Het is natuurlijk een lastig dilemma, de vrijheid van de persoon in kwestie, de autonomie, ja, versus aan de andere kant de overlast, de druk bij een omgeving. En daar neem ik aan, zijn jullie als politie, als geen ander, als eerste vaak op gealarmeerd. Daar komen mensen voor bij jullie terecht, die roepen, doe wat. Ja, mensen, als mensen het niet weten, dan bellen ze de politie. Dat doen ze heel veel. Dat is ook wat we terugzien in de cijfers. Maar het is heel belangrijk om vast te stellen dat van al die mensen die ons bellen, het maar in een klein deel gaat over mensen die patiënt zijn in de psychiatrie. Dus mensen bellen ons voor veel meer mensen en veel meer omstandigheden waarvan wij en zij, want wij zijn natuurlijk ook leken, zeggen ja, die klassificeren wij even onder verward gedrag, want we weten het ook niet. Maar dat is heel veel meer dan alleen maar psychiatrie. Mm-hmm. Daar zien we liefdesverdriet, daar zien we dronkenschap, daar zien we even mis, daar zien we heel vaak mis. Eigenlijk zien we dat die vermaledijde bak E33, daar is 60-70% van de meldingen per jaar, die mensen komen wij maar één keer tegen. Dus daar is één keer iets aan de hand. Daarnaast is er een groep mensen... Maar wacht even, want dit vind ik een heel fascinerend verhaal wat je ons nu vertelt. Ja. Je zou dus kunnen zeggen dat we die hele hype te danken hebben aan de klassificering in jullie eigen vakjesysteem, waardoor de liefdesverdriet hebbende, verwarde, licht... bedronkenen, beschonkenen, allemaal als verwarde persoon worden geregistreerd. Nou, kijk, daar moet je even teruggaan naar het begin van die registratie. Aan het begin van de registratie was er nog geen hype. Politie registreert van alles wat wij doen, komt een diender terug op het bureau en die schrijft dan op, wat heb ik vandaag gedaan? Nou, dit was een winkeldiefstal, dit was dit, dit was dat. En dan bleef er een groep mensen over, of een
groep handelingen over, waarvan je eigenlijk niet zo goed wist wat het was. De rubriek overig. Overig, E33. Nou ja, maar je wist, het was heel vaak niet gevaarlijk. Het was in ieder geval niet crimineel, want anders waren ze namelijk ook op een andere plek terechtgekomen. Er was vaak ook geen opzet in het spel. Dus dat was helemaal niet zo'n duidelijk omschreven categorie. Dat was echt een, nou ja, bijna een bak overig. Iedereen die een beetje in de war is en daarnaast een misdrijf pleegt, komt gewoon op die plek. Tentamen suïcide, dat soort dingen, komt allemaal niet in de E33 bak. Zo is het ooit begonnen. En wat je ziet is dat op enig moment ontstond er meer vraag in de samenleving van, het lijkt wel of we vaker mensen zien met verward gedrag. En toen zijn we naar die bak gaan kijken. Die bak heeft wat mij betreft ook geen toekomst. Niet, in ieder geval geen toekomst in de zin van... Ja, want dat is eigenlijk mijn volgende vraag. Wat leert jullie dit? Want als die hype inmiddels zomaar doorgaat, dan kun je natuurlijk wel de vraag stellen, is het nog verstandig om dit E33 rubriekje te handhaven? Ja. Nou, wij brengen ook steeds naar buiten, laat je niet foppen door E33. Want echt gevaarlijke situaties zitten... Bijna de titel van jouw boek trouwens, hè? Laat je niet foppen door E33. Nee, maar de echt gevaarlijke situaties waar wij natuurlijk voor gesteld staan, die zitten niet in de E33-bak. En er zit heel veel meer in. Waar wij nu mee experimenteren. Bijvoorbeeld, een diender kan ook zelf kiezen, wat weegt hier het zwaarst in de situatie waar ik geweest ben. En als iemand dus behoorlijk in de war is, maar ook een grote winkeldiefstal pleegt, dan komt hij in het bakje winkeldiefstal. Ja. Nou, kortom, onze traditionele manier van registreren, per vakje alvast aan de voorkant bepalen waar die terechtkomt, daar zijn we niet meer tevreden mee. Nee, dat voelt niet goed. Nee, dat is, gelukkig is de techniek ook weer verder. Kunnen we met data science, dus kunnen we met gestructureerde en ongestructureerde data filteren, kunnen we nu in de hele bak gaan kijken. Hoeven we dus niet meer per vakje te kijken, maar kunnen we veel meer kijken naar specifieke woorden. Samen met de wetenschap zijn we dus nu aan het uitzoeken op welke woorden zouden we nou het hele politiesysteem door moeten gaan om erachter te komen. Hey, zijn er mensen van wie we het gedrag vaker zien wat verward is? En kunnen wij dan checken of daar al aandacht voor die mensen is? Maar je geeft wel aan dat het een enorme impact heeft over hoe je registreert. Ja. Wat dat vervolgens maatschappelijk teweeg brengt, wat dat politiek teweeg brengt, welke discussies daardoor op gang komen. Ja. Terwijl eigenlijk zeg je, als we er nog eens opnieuw naar kijken, is een hele grote groep niet iemand die continu terugkomt in dat gedrag. Het gaat eigenlijk om unieke meldingen van mensen die eigenlijk ook niet als zijnde verward gekwalificeerd moeten worden. Of in ieder geval niet vanuit een GGZ-aspect kan worden. Ja, het is geen langdurige situatie. Dus dan hebben we het eigenlijk opeens over een veel kleinere groep. Ja. Wat wij zien, hoe werd dat in het verleden gedaan? Want waarom hebben we dan nu opeens de laatste 10 jaar dit verhaal? Is het letterlijk door een andere manier van administreren of überhaupt administreren? Was het daarvoor helemaal niet? Deze manier, nou kijk, er is vanaf 2011 wordt deze manier geregistreerd. En in 2011 hadden we deze hype nog helemaal niet. Hè? Die speelt eigenlijk pas vanaf 2015, 2016. En daarvoor hadden we natuurlijk alle afzonderlijke registraties van de afzonderlijke korpsen. Want we waren toen nog niet één politie. Dus we hebben nu pas een nationaal beeld. Ja. En volgens mij zei u dat, het is van alle tijden. Dus ook in de tijden dat we nog niet goed registreerden, werden wij natuurlijk bij allerlei situaties geroepen waarbij mensen dachten, ik weet niet wat het is, laat ik de politie maar bellen. Ik denk dat het belangrijk is dat we zorgvuldiger gaan kijken naar wat zeggen deze cijfers ons nu. Ik denk ook dat niet alleen de E33-meldingen alarmeren op wat is nou gaande in de samenleving. U zei dat net ook al. Er zijn nog een aantal cijfers die eigenlijk eenzelfde stijgingspatroon laten zien. Het aantal mensen wat suïcide pleegt, het aantal dwangopnames. Dus je ziet op een aantal van dit soort parameters zie je een stijging. En ik denk dat die combinatie maakt dat we daar beter naar aan het kijken zijn. Wij brengen al een tijdje naar buiten, let op, het aantal meldingen is zeker niet het aantal mensen. Het overgrote deel van de mensen zien we maar 1 keer terug in die registratie. Je zou kunnen zeggen dat daar een wonderbaarlijke genezing op heeft plaatsgevonden. Of we hebben verkeerd geregistreerd. Nou, mag even kiezen wat je wilt. En wat we ook zien is dat ongeveer 13.000 mensen zien we 2 keer terug in de registratie. 2 à 3 keer. En ongeveer 5700 mensen, die zien we echt regelmatig terug. Ja. En dat is ook een groep waarvan ik denk... En dat is op nationaal niveau? Een nationaal niveau, ja. Dus dat is belangrijk, een nationaal niveau. Ja. Waarbij je ook nog weer grote verschillen ziet. Want de koploper, zomaar even zeggen, is 1 mens in Nederland waar we in 1 jaar
moet ik het goed zeggen, 247 keer geweest zijn. Ja, een soort megaklager à la Schiphol. Het zijn er twee of drie die de meeste klachten... Ja. Nou, goed, okay. Ja. Maar dat is dus ook een groep mensen. En ik weet dat daar in Alkmaar heel veel mee geëxperimenteerd wordt. En op andere plekken ook. Dat is een groep mensen waar je vol er tegenaan loopt. Dat er bij deze mensen meer vraagstukken spelen. Ja. En wonen. En hoe besteed ik mijn dag. En geld. En overlast van buren. En dat je daar dus heel dicht op elkaar moet kruipen. In verbinding met elkaar. Ja. Want daar helpen alleen maar oplossingen die gezamenlijk bedacht worden. Daar helpt het enkelvoudig niet meer. Interessant nieuws voor u? Of zegt u, nee, dit wist ik ook al? Nou, ik heb me eerlijk gezegd ook al behoorlijk vaak verdiept in de E33. Ook omdat je als crisisdienst... heb je eigenlijk een natuurlijke partner aan de politie. Dus wij hebben ook wel heel veel nagedacht over E33. En ik herken ook wel, zeg maar, dat er een groepje is, hè, of misschien in Amsterdam wel een groep, waar je gewoon regelmatig elkaar tegenkomt. En dat is dan een groep die dan... een groep die we hier in Amsterdam best vaak zien, zijn bijvoorbeeld mensen die uit het buitenland komen. Met name uit het... zogenaamde moelanders, Midden- en Oost-Europa, die komen hier, zijn niet eens zo psychiatrisch ziek, maar wel verslaafd, ontheemd, komen alleen. En ja, daar blijf je, die doen kleine criminaliteit, zijn dan helemaal beschonken in de war. Maar er zijn wel meer groepen te noemen, hoor, die je vaker ziet. Dus ik herken dat beeld wel. Ja. Nou ja, ik was vooral even verrast over, als je gewoon de cijfers even helemaal doorloopt, dat er eigenlijk maar een relatief kleine kern eigenlijk echt onder de kwalificatie structureel verward of GGZ bekend of regelmatig terugkerend in die cijfers opduikt. Met andere woorden, het probleem is misschien ook wel niet zo heel groot. U heeft het zelfs over een hype. Nee, dat woord zou ik ook graag willen overnemen, dat het een hype is. En die, je ziet... Als je kijkt naar de GGZ, de cijfers wel wat toenemen. Hè. Dus we hebben het over dwang gehad, we hebben over suïcides gehad. Maar dat is niet bijvoorbeeld zoals in Den Haag een verdrievoudiging van het aantal E33-meldingen. Dat is gewoon niet te verklaren. Behalve dat er toch een registratie-effect zou moeten zijn. Of er is totaal iets anders gebeurd. Kijk, het feit dat niet al deze mensen GGZ-hulp nodig hebben, betekent niet dat het niet zo is dat er geen hulp nodig zou zijn voor deze mensen. Heel fijn dat u me meteen helpt, want we willen het natuurlijk niet alleen maar over de administratie hebben. Nee, want we zitten hier is... natuurlijk ook over de vraag van hoe kun je elkaar beter vinden. Ja. Is de aansluiting goed geregeld? Jullie zeggen, nou, wij komen elkaar tegen in die crisisopvang. Ja. Maar hoe gaat de samenwerking daarna? Hebben jullie met elkaar nog ook wel in dat opzicht een duurzamer netwerk om mensen heen of met mensen tussen politie en opvang? Nou, we hebben bijvoorbeeld één keer in de week overleg met politie, met de GGD, met de ambulance, over samenwerking rond crisisgevallen. En dan gaat het vaak over processen, van wie had nou wat moeten doen. Maar het gaat ook wel eens over personen waarvan we dan toch agenderen. Dat is best lastig, want dat is privacy-technisch ingewikkeld. Maar er zijn wel escapes voor mogelijk. Dat je zegt, daar gaat het helemaal niet goed mee. En daar werken we niet goed in samen. Een ander project dat we hier specifiek draaien is een samenwerking met het Openbaar Ministerie en politie rond. Help ons nog even, want ik ben juist benieuwd naar dat grijze gebied. Want jullie hebben dus overleg over mensen die bijvoorbeeld nog wel thuis wonen, die nog niet een directe aanleiding hebben dat ze echt gevaarlijk voor hun omgeving zijn, maar waarvan jullie wel zeggen, dat gaat daar niet goed. Maar kunnen we niet naar de grote groep mensen kijken die helemaal geen crisishulp nodig heeft, maar andersoortige hulp? En omdat die er niet is, daardoor tijdelijk in de war zijn. Geef ons eens voorbeelden, neem ons eens mee in die groep. Nou, bijvoorbeeld, en ik voel me helemaal... Dus je hebt echt al wat teweeg gebracht, hoor. Van, oh jee, nu kom ik met het normale perspectief, zo maar zeggen. Maar wat er in Noord-Holland op dit moment heel gebruikelijk is, is dat of vanuit de gemeente, of vanuit de GGD, of vanuit de GGZ, of vanuit politie, eigenlijk op basis van signalen wordt gekeken van, hey, is er iemand die al hulp nodig heeft? Die worden in een vroeg signaleringsoverleg met elkaar besproken, zodat de politie er daarna ook helemaal uit kan blijven. En er wordt gekeken, hey, kan het wijkteam hier iets betekenen? Moet de gemeente hier iets? Waardoor we juist proberen dat mensen niet in die crisis komen. Mm-hmm. En dat ze inderdaad echt maar één keer in onze administratie terechtkomen. Ja, dus jullie hebben dan vooral eigenlijk een signalerende functie. Ja. Je bent getipt, kun je zeggen, over iemand waarvan je zegt, nou, daar is wat mee. Je bent getipt of je bent er één keer bij geweest. En dat draag je dan snel over aan de mensen die echt duurzaam met die bewoner of met die inwoner aan de gang kunnen. En monitor je dan ook wel of die samenwerking, want daar hebben we het hier vanavond natuurlijk ook over,
vervolgens goed verloopt? Krijg je daar iets van terug? Word je teruggeïnformeerd hoe het met zo'n persoon is afgelopen? Nee, wij worden niet teruggeïnformeerd hoe het met die persoon gaat. En dat vind ik ook helemaal oké, want daar vind ik de politie... Geen nieuws is goed nieuws? Geen nieuws is goed nieuws. Maar wij kijken natuurlijk wel heel regelmatig of die samenwerking goed loopt. Of die informatieuitwisseling op de juiste manier gaat. En wat je ziet is dat daar gemeenten veel meer aan zet zijn om te kijken van... hey, zien we deze persoon niet op andere plekken dan met een vraagstuk terugkomen... wat we misschien beter hadden kunnen voorkomen. Okay. Dus ik denk dat het ook belangrijk is dat we niet alleen naar GGZ kijken... als we kijken naar het vraagstuk van wat gebeurt er nou in die samenleving... en welke verbindingen zijn er nodig... om te zorgen dat mensen hun leven plezierig kunnen leven. En vind je dat die verbindingen op dit moment goed genoeg zijn? Of indachtig de oproep ook wel van de twee heren van het collectief... er zou meer moeten gebeuren? Ja, nee, ik denk dat er meer zou moeten gebeuren. Wat ik zie, en ik ben portefeuillehouder zorg en veiligheid... dus ik heb ook nog een aantal andere onderwerpen in mijn portefeuille... zoals huiselijk geweld, kindermishandeling, jeugd. En wat ik zie dat we in Nederland eigenlijk behoorlijk goed zijn in enkelvoudige vraagstukken. Mm. Dus als één vraagstuk is met één organisatie, dan vind ik dat we daar... Dan past het in het hokje. Doen we het keurig. Maar zodra er drie of meer vraagstukken zijn, dan wordt het erg ingewikkeld. Dan hebben we eigen definities, eigen financieringsvormen, eigen verantwoordingsstromen. En je ziet dat we daar heel lastig zijn. Zijn Joke eigenlijk ook al, hè? Ja. Dan wordt het opeens ingewikkeld. Ja. Dan kunnen we niet schakelen. En dan heb je mazzel, zoals bijvoorbeeld bij Joke, als je echt vaker met dezelfde organisaties en ook dezelfde mensen uit de organisaties aan tafel kunt, want dan durf je op een gegeven moment open te zijn over wat je wel kan, wat je niet kan. Mm-hmm. En waar je een beetje risico met elkaar gaat nemen, hè, om wel tot een oplossing te komen. Maar als dat een duiventil is, waar iedereen eenvoudig invliegt, dan kom je daar gewoon niet toe. En dan toch even terug naar Jeroen, want dit klinkt natuurlijk fijn. Een politie die tipt, er is wat met iemand aan de hand, organiseer daar wat omheen. Niet altijd even eenvoudig begrijpen als het ingewikkelder wordt, maar toch. Versus een cliënt waarvan je zegt, ja, maar die heeft recht op die autonomie. Ik wacht liever zo lang mogelijk, want ik heb niet meteen die signaleringsactie nodig. Nee, ik zou er wel verder willen gaan. Bovendien denk ik wel eens, maar dat is een beetje wat Niels ook al net zei, dat ik denk van ja, je kan wel naar mij kijken, maar deze man is hartstikke gevaarlijk. Die heeft daarover nagedacht, die heeft het gepland. Alsjeblieft blijf betrokken, want dit is veel te link. We hebben ook allerlei incidenten in klinieken, medewerkers die gebeten, gewurgd en gegijzeld worden. Dus ik hou ook echt van maar dit zijn niet de type mensen die wij in een vroeg signaleringsoverleg en dan uit... Als het gevaarlijk is... Nee, ik zeg het toch maar even. Want het lijkt soms als jullie alleen maar signaleren en dat het daarmee ophoudt. Maar dit gaat echt over de groep mensen waarvan we zeggen, daar is GGZ nog helemaal niet aan zet. Andere vraagstukken, maar wel bijvoorbeeld overlast. Lichte maatschappelijke ontwrichting, maar nog geen groot drama. En daar moet je wel vervolgens wat mee. Bent u het daarmee eens? Nou, ik ben het daar zeker mee eens. En ik denk, kijk, we zullen ook gewoon moeten blijven uitleggen wanneer wij zaken niet doen. Maar er zijn allerlei lichtere vormen van je bemoeien met iemand. Je kunt eens een keer ongevraagd langsgaan. Je kunt wat adviezen geven, ongevraagd. Dus we hebben allerlei ook lichtere vormen van bemoeien met mensen zonder dat het meteen zo'n ingrijp is. Maar Jeroen, dan toch even naar die heel even terug naar die waardediscussie. Ja. Vinden we het nou met elkaar wel of niet een goede ontwikkeling dat er zoiets is als bemoeizorg of vroeg signalering? Nou ja, kijk, je komt op een gegeven moment in het domein, hè, waar we het net ook over hadden, van dat je zegt, is het nog is dit nou iets wat onwenselijk is? Hè? Ik geloof ook dat Addy in het begin zei van ja, mag ik ook nog recht hebben op mijn eigen ziekte of op mijn eigen verwardheid? En ik vind dat dat er ook echt moet zijn. Dus dat we ook elke keer moeten afvragen van, kunnen we dit wel verantwoorden? Is het wel proportioneel de mate waarin we ons in bemoeien? Kunnen we ons ook terugtrekken? En ik denk dat het heel belangrijk is. En wie kan is, die vraag stellen? En ieder mag die vraag stellen aan de mensen over wie het gaat, wat mij betreft. Mm-hmm. Maar er zijn ook een heleboel mensen die minder aan hun autonomie hechten, maar die gewoon niet meer weten waar ze hulp vandaan kunnen halen, of gewoon niet meer bekwaam zijn om daarop uit te gaan. En ik denk dat het belangrijk is dat iemand hen de vraag stelt. Ja. Heb je hulp nodig? Help je hulp nodig? En ik denk dat dat heel erg belangrijk is en dat die vraag door een ieder gesteld mag worden. Ja, ik wil er nog eentje aan toevoegen inderdaad. Want
de afweging van dwang, wie bepaalt nou of het nou goed is om te dwingen? Je hebt natuurlijk die objectieve criteria, maar wij denken altijd van wij doen dat nu bij deze patiënt en dan hopen we, dat gebeurt niet heel vaak kan ik je zeggen, dat hij uiteindelijk zegt, goh, dat is toch fijn dat je dat gedaan had, want ik was eigenlijk in de war. En dan probeer je te zoeken, wie kan ons nou helpen in die beslissing? Is dat nou de familie die de patiënt goed kent? Maar ik merk ook dat er echt bij ons ook een rol is voor een ervaringsdeskundige die toch vaak veel meer vanuit die beleving van die leefwereld van die patiënt kan redeneren. Ik heb ook wel ervaringsdeskundigen gehad die tegen mij zeiden, Jeroen, je gaat toch niet weg? Hij lijdt ontzettend, je moet hem echt gaan opnemen. En dus die afweging wanneer je dwang toepast, dat blijft een heel ingewikkeld iets als we het toch over waarde hebben. Oké. Ik wil u heel erg bedanken. We hebben volgens mij in korte tijd een soort schuifgesprekje gevoerd tussen degene die we de harde kern kunnen noemen, waar allerlei aan de ene kant restricties en autonomie uiteindelijk de vraag is, leidt iemand, kan je iemand helpen? Tot en met een vrij grotere groep die allemaal onder dezelfde postcode geschaard worden, die misschien eigenlijk een simpeler of maatschappelijker hulpvraag nodig hebben dan alleen maar de harde psychiatrie. En daarvan is met name denk ik door de politie heel nadrukkelijk naar voren gebracht, organiseer daar hulp omheen en stel in ieder geval de vraag, heb je hulp nodig? En dan gaat het, zeg je, in heel veel gevallen goed als het om één probleem gaat, maar zodra het wat ingewikkelder wordt, dan is het toch een kwestie van beter naar elkaar kijken, afstemmen en misschien wat creatiever de olifantenpaadjes bewandelen. Mag ik jullie beiden heel erg bedanken. Dank jullie wel. Maarten Heijink, mag ik jou vragen om naar voren te komen? Jij bent parlementariër voor de SP, Tweede Kamerlid. We zitten hier niet in een politieke talkshow van de SP, maar we hebben jou wel gevraagd omdat jij een jaar geleden eigenlijk al allerlei vragen bent gaan stellen over dit onderwerp. Dat je je ook als parlementariër eigenlijk afvroeg, zijn we goed bezig? Dat was een jaar geleden. Je volgt dit discours, dit debat heel nauwgezet. Zijn we op de goede weg na een jaar? Heb jij het gevoel dat er stappen worden genomen? Nou, ik ben daar niet per se heel optimistisch over, als je het zo direct vraagt. Wat me vooral opvalt is, als je net de discussie hoort, hoe dan één politiecode, zo'n E33-melding, wat dat eigenlijk aan impact heeft in de samenleving, hoe dat door media wordt opgepakt, maar ook hoe dat in de politiek vervolgens het debat gaat bepalen. Ook de maatregelen die daar dan vervolgens uit worden genomen. En als je dat dan af gaat pellen wat er eigenlijk overblijft van die meldingen, ja, dan passen die maatregelen helemaal niet bij wat die mensen eigenlijk nodig hebben. Als je een voorbeeldje te noemen, een typische Haagse reflex is nu het voorstel, vind ik, om een nieuw telefoonnummer in het leven te roepen om te bellen als er verward gedrag gesignaleerd wordt. Ja, dat is, vind ik, typisch Haags om te zeggen, er is een probleem, we hebben een telefoonnummer nodig. En dan hoeven we niet meer de politie te bellen, maar dan bellen we, ik weet niet eens wat het nummer is, volgens mij is het nog niet bekend wat het nummer wordt, maar dat verbaast mij. Omdat je dan volgens mij geen recht doet aan die veel diepere laag die in deze discussie zit en die eigenlijk in de Kamer niet besproken wordt. Ik heb vorig jaar in dat debat de vraag opgeworpen, hoe komt het nou dat wij zoveel mensen uit het oog dreigen te verliezen? En dan ga je dus echt naar het wijkniveau van de buurt, het niveau van de wijk. Buurtagenten die steeds vaker niet meer inzetbaar zijn in hun eigen buurt. Veel van de buurtvoorzieningen die niet meer toegankelijk zijn. De woningcoöperaties zijn daar natuurlijk bij betrokken. En dat zijn ook sociaal-economische factoren die maken dat heel veel mensen gewoon niet meer in beeld zijn. En dat bedoel ik niet als controlestaat, maar gewoon ons kent ons. Van de beruchte dorpsgek tot aan gewoon weten wie je buren zijn en weten hoe je met elkaar omgaat. Hoe herken je verward gedrag? Als iemand met een mes staat te zwaaien, dan bel ik de politie. En in ieder ander geval, waarom zou ik dan dat nummer bellen? Als iemand niet met een mes zwaait, dan ga je er naartoe en dan vraag je, joh, gaat het wel? Weet je, dat is toch heel gek dat we daar op zo'n manier over praten? Ja, wat viel mij ook op, dat je, als je dat afpelt, de politie geeft dat ook aan, eigenlijk een baaierd aan heel verschillende situaties daaronder wordt geschaard. Van iemand die eenzaam is, tot iemand die een beetje opzichtig op straat loopt, of misschien juist wel een hulpvraag heeft van een hele andere orde. Ja, mensen met dementie. Hè. Kijk, dementerende moeten langer thuis blijven wonen. Je moet echt in een flink vergevorderd stadium van dementie zijn. Wil je nu nog in een verpleeghuis terechtkomen? Dat betekent gewoon dat er nu vaker dan eerder gebeurt dat mensen die aan het dementeren zijn op straat komen te zwerven. Die raken gewoon zoek en die moet de politie weer naar huis brengen. En tegelijkertijd zie je aan de andere kant sterke politieke maatregelen.
waarvan we denk ik ook hebben kunnen horen dat dat heel snel de autonomie van personen raakt. Ja. De gedwongen opname, de manier waarop je zelfs ook thuis gedwongen kan worden opgenomen, zou je kunnen zeggen. Hoe kijk je daar politiek naar vanuit dat waardedebat? Ja, ik wil daar nog wel één ding over zeggen, want het ging daarnet over de bemoeizorg. En toen tikte ik mijn buurman Niels Mulder even op de schouder van bemoeizorg is feitelijk geen dwang. We hebben daar hele interessante gesprekken over gehad, ook recent nog toen de discussies over de GGZ waren. Bemoeizorg, en ik vind dat daar nu te weinig aandacht voor is, veel gemeenten investeren daar veel te weinig in. Bemoeizorg wil alleen maar zeggen dat jij er bij tijds bij bent als er een signaal is van hier dreigt misschien iemand te ontsporen of met zichzelf in de knoop te raken. En dat je dan op het juiste moment al de juiste hulp weet in te schakelen. En op vrijwillige basis, maar wel met een bepaalde overredingskracht, overtuigingskracht. Niet door de deur in te trappen, want ik snap ook wel dat dat averechts werkt. Alleen wat we zien in de gemeente is dat dat is afgebouwd, die bemoeizorg. En de zorgverzekeraar, die feitelijk nu verantwoordelijk is voor de GGZ, die heeft die rol niet overgenomen. In de wijkteams, en dat is een voorstel wat wij toen samen een beetje hebben uitgedacht, is gelukkig ook aangenomen. We weten nog niet hoe dat uitgevoerd gaat worden. Ga nou eens kijken hoe de vanuit de zorgverzekeraar, de GGZ vanuit de zorgverzekeringswet, al veel eerder en via dat wijkteam betrokken kan worden als het gaat om bemoeizorg. Omdat nu iedereen naar elkaar zit te kijken. Wat ik overhaal van vanavond is dat eigenlijk misschien niet die mensen zozeer in de war zijn, maar de systemen. Ja. Ik bedoel, de manier waarop er geadministreerd is. De enorme baaierd wat eronder zit. Het feit dat mensen niet met elkaar praten. Dat er geen verantwoordelijkheid zit bij verzekeraars of bij de wetgever. Ja, als je al niet in de war bent, dan word je dat van dit stelsel. Daar ben ik het helemaal mee eens. En dat is ook maar ik bedoel het echt serieus, want de spiegel die volgens mij ons is voorgehouden, laat zien van wat is normaal. En als je nu even kijkt naar hoe wij de samenleving hebben ingericht de afgelopen jaren, met die opeenstapeling van al die grote mega-operaties en het daarin eigenlijk tussen wegvallende verantwoordelijkheden, dan krijg je wel een beetje een verward beeldje. Verantwoordelijkheden die versnipperd zijn geraakt. Het zijn financiering die versnipperd is geraakt, waardoor ook afschuifgedrag ontstaat. De gemeente kan bezuinigen omdat op het moment dat het uit de hand loopt of de politie paraat staat of de GGZ ingrijpt vanuit de zorgverzekeringswet. Dus het probleem wordt opgelost alleen in een veel te laat stadium. Een ander ding is dat vanuit de GGZ vind ik, er is geen ruimte meer om als het om patiënten gaat, geen ruimte meer om fouten te maken. Als mens vind ik, als je naar de samenleving nu kijkt hoe we met elkaar omgaan en hoe we elkaar opjagen, je mag geen fouten meer maken, je mag niet afwijken en je moet eigenlijk binnen de paadjes blijven, binnen de hekjes blijven. En anders dan word je opgejaagd. Als je bedenkt dat meer dan 1 miljoen mensen in ons land aan de antidepressiva zitten, dat er studenten zijn die met burn-outs te maken krijgen, omdat ze maar in die mal zitten van presteren. En dat zijn sociaal-economische omstandigheden die natuurlijk een enorme impact hebben op hoe mensen zich gaan gedragen. En die ervoor zorgen dat sommige mensen afhaken en die krijgen dan een E33 aan hun broek. En zijn we dan nog, is de vraag, maatschappelijk gezond bezig? Ja. Blijf even zitten. Wat we natuurlijk geprobeerd hebben is in ongeveer 1,5 uur een enorme diverse discussie terug te brengen tot een aantal hapklare brokjes. Dus dat we niet iedereen recht kunnen doen in al die preciesheid, dat lijkt me op zich een gegeven. Maar ik kan me wel voorstellen dat jullie aanvullende vragen hebben aan de mensen die hier gesproken hebben. De rol van de politie, de hulpverlening, de woningbouwcorporatie, de politiek, de mensen die het zelf hebben meegemaakt of daarbij direct betrokken zijn geweest. Dus laten we met u beginnen. Zeg even wie u bent. Inge Mans, en ik vind dat er eigenlijk geen goede hulpverlening meer bestaat. En dan heb ik het over de wijkteams tot en met GGZ-mensen. Iedereen zit in het regime van het systeem waar ze voor werken. En dus krijg je, als je problemen hebt, nooit meer een goede hulpverlener. En al helemaal niet iemand die ook nog eens terugkomt. U bedoelt misschien ook wel niemand die de gehele mens eigenlijk meer overziet. Wie je zelf eigenlijk bent. Ja, precies. Ja. Dus dat zie ik als een belangrijke oorzaak van dit probleem. Ja. Waar komen al die dwangopnames ook vandaan die zo enorm zijn toegenomen? Zullen we het dus even aan de initiatiefnemers van deze avond vragen? Het idee dat het misschien zo versnipperd is geraakt dat we de gehele mens niet meer zien en dat we mensen ook eigenlijk onvoldoende begeleiden. Dat we eigenlijk veel te snel weer door moeten met iets anders? Nou, dat heeft zeker te maken met het systeem. Wat je ziet is dat er binnen de zorgverzekeringswet alleen maar op basis van feitelijk geleverde zorg mag nog iets worden gedeclareerd. Alles daaromheen
kan niet worden gedeclareerd, want dat is niet op de ene persoon terug te wijzen. Niet om Utrecht nou weer naar voren te halen, maar Utrecht, de gemeente Utrecht stelt ons in staat om binnen een vierkant te werken. Onze medewerkers, die dus ambulant te begeleiden zijn, hoeven geen tijd te schrijven. Als ik zie hoeveel ruimte dat geeft en hoeveel jaloezie dat ook geeft bij de vakteams van Altrecht in onze stad, die zeggen, waarom moeten wij elke minuut vastleggen? Die verzekeraar hebben we nu aan tafel en die weigert maar op 1 centimeter toe te geven. De politiek zegt... Noem even de naam van de verzekeraar, is altijd leuk. Zilver Kruis. Die hadden we uitgenodigd, maar hij is er niet. Maar het is wel triest dat de overheid zegt, die tijdregistratie hoeft van ons niet meer. En Zilver Kruis beroept zich op de wet, waarop die zegt van, het is alleen maar rechtmatige zorg als ik elke minuut heb vastgelegd. Ja. Nou, dus als het dan gaat over hoeveel tijd is er nog voor iemand, dan zie je eigenlijk dat medewerkers gaan in een systeem werken. En in dat systeem is nog maar één rechtpad. En als je dus een cliënt of patiënt bent en je wandelt zo, dan is er eigenlijk onvoldoende ruimte om daarop in te spelen. Ja. Dus het is echt een systeem. Nou, erkenning voor uw vraag en waarneming lijkt mij. Andere opmerking. Kom ik eventjes bij u, dan loop ik zo een beetje naar achter. Zeg even wie u bent. Mijn naam is meester Lind van Wijngaarden. Er is één thema wat ik eigenlijk mis vanavond. En onlangs zat hier onder andere Damiaan Denies. En die heb ik daarnaar ook gevraagd. Niet hier, maar elders. De relatie tussen GGZ en eenzaamheid. En het is wel net even een paar keer geraakt, maar... hij onderschreef, en anderen ook in de GGZ-sfeer onderschreef, dat GGZ bijna altijd samengaat met eenzaamheid. En ik denk dat hele andere aanknopingspunten kan bieden voor oplossingen. En ik hoor, de nadruk ligt heel erg aan op, naar mijn idee, symptoombestrijding. Maar als dit een structureel aspect is, dan zou je dat gewoon mee moeten nemen in zowel... wat je ziet gebeuren als in de oplossingen. Oké, nou, goed punt. U wilt er meteen op reageren? Nee, oké, dan kom ik zo bij u. Want ik wil even bij jou checken, ben je dat met hem eens? Is eenzaamheid een heel belangrijk, bijna over het hoofd gezien thema? Ja, zeker. Dat denk ik ook. Sowieso in de al genoemde prestatiemaatschappij, waarin we steeds meer vragen van mensen... Een veelgemaakte verwarring is wel, denk ik, dat... ik heb het veel over autonomie gehad. Dat we dan ook gelijk dat gelijkstellen aan autonomisme. Er wordt er eigenlijk uitgegaan van... Ja, dan zoek het zelf maar uit. En dan, dat is trouwens niet wat ik bedoel. Het gaat erom dat je vrijwillig uitkiest wie jou eventueel helpen. En ik denk dat we inderdaad naar een samenleving moeten gaan waar we elkaar vrijwillig en wederkerig helpen. In plaats van te veel bezig zijn met winst te maken. Je beschrijft eigenlijk een... Ik heb een eigen microfoon. Je beschrijft eigenlijk een samenleving die dus te onverschillig is. Ja. Toch? Ja. Jeroen? Ja, of geïndividualiseerd eigenlijk. Mm-hmm. We hebben samen met Telos Instituut in Tilburg onderzoek gedaan naar die E33 waar we het net over gehad hebben met alle... Nou ja, ruis die er wellicht in zit. En gekeken naar allerlei variabelen die bekend zijn van gemeentes. En er blijkt dus echt een hele sterke correlatie zijn tussen de grootte van een huishouden en die verwardheid. Dus hoe meer eenpersoonshuishoudens in de gemeente, hoe meer verwardheid er gevonden wordt. Dus ook in de wetenschap, zeg maar, kun je, of tenminste, enige correlatie kun je vinden. Interessant en toch ook wel wat zorgwekkend, zou je kunnen zeggen. Ik ga u allemaal de kans bieden, maar ik had wel beloofd om daar even verder te gaan met de microfoon. Zeg even kort wie u bent en wat uw vraag is. Even gelet op de input van Klein Roeks. En zeg maar niet dat ik het idee heb dat taal alle problemen oplost. Maar toch over discours vroeg ik me even af, gelet wat we allemaal gehoord hebben. Wie heeft er nog belang bij de concepten verward persoon en verward gedrag? Ja, goede vraag. Wie heeft er nog belang bij dat concept? Iemand daar een antwoord op? U zegt het is toch wel nuttig? Nee, volgens mij hebben we helemaal geen belang bij dat concept, zeg maar even... tegelijk, want vooral omdat het uit zoveel verschillende grootheden bestaat. Volgens mij hebben we er meer belang bij door die grootheden bij hun naam te gaan noemen. Want we hebben dus over een hele grote groep mensen, nou ja, waar je vanaf kunt vragen. In ieder geval zijn het geen GGZ-patiënten. Maar tegelijkertijd zien we gewoon wel een aantal keer per jaar, en dat zijn best veel keren per jaar, dat het echt wel helemaal uit de klauwen loopt en dat er wel hele gevaarlijke situaties ontstaan. Ook dat raakt soms uit het oog door het brede concept van verwarde personen. Dus ik denk dat het beter... Wij spreken bijvoorbeeld over potentieel gevaarlijke eenlingen.
Nou, dat geeft al een hele andere sfeer dan verward persoon. De zogenaamde PGE? Ja, een PGE. En dan doen we een PGA-aanpak, een persoonsgebonden. Nee, maar het even de volle breedte van zeg maar de E33, die gaat ons inderdaad weinig helpen. Maar mag ik dat nog illustreren met hoe het debat in de... Ja, ik zit achter jou, ik heb nog steeds een microfoon. Ja, sorry. Ik denk, waar kom jij nou vandaan? Maar je hebt helemaal gelijk, ga je gang. We hebben dus in de Kamer serieus debatten gehad. En er zijn dus moties ingediend. En dat is echt ridicuul als je erover doordenkt. Over de vraag of een terrorist wel of niet tot de categorie verwarde personen mag worden gerekend. En dan zie je dus wat het idiote wat daar dus gebeurt. Dat als een gemeentebestuur of de politie ook maar op één moment zegt. Deze persoon was misschien ook verward. Wow, dan staat iedereen op zijn achterste benen. En dan zie je dus wat zo'n begrip. Met het politieke debat en met het maatschappelijk debat kan doen. Dat is best wel goed, die vraag is daarom extra relevant. Het heeft een enorme dynamiek gekregen, het heeft een hyperigheid gekregen. Wie heeft er nog baat bij om het op deze manier te administreren en te benoemen? Nou, ik denk niemand, volgens mij, zegt mevrouw Sauter dat terecht. Kijk, ja. Als het aan de ene kant gaat om mensen met liefdesverdriet, de andere kant mensen met dementie en de andere kant totale psychopaten, ja, dan heb je toch echt, volgens mij, een verkeerd containerbegrip bedacht. Oké, nou, helder. Ik ga toch even door naar wat paar vragen. U wilde ook een vraag stellen. Ja, mijn vraag was hoe je van hulpverlening, waar ik ook mankementen aan zie, hoe maak je daar weer een emancipatoire in plaats van disciplinerend? Een disciplinerend fenomeen van, want wat je nu erg ziet gebeuren is dat zelfredzaamheid en autonomie is een soort codewoord geworden voor is nog economisch nuttig voor de samenleving. En op het moment dat een individu dat niet is, wordt de verantwoordelijkheid daarvoor bij dat individu gelegd en wordt er vervolgens gekeken naar hoe dat individu weer genormaliseerd kan worden, zodanig dat hij weer economisch nuttig wordt, terwijl van oudsher hulpverlening een mensenrechten beroep was. Dus hoe schuiven we weer die kant op? Nou, laten we het Niels vragen. Kun jij daar een begin van een antwoord op formuleren? Begin van antwoord. Nou, ik denk dat de meeste hulpverleners zouden niets liever willen werken dan zoals jij dat beschrijft. In de basis. Je wordt alleen wel, dat wordt wel eens toenemend lastig gemaakt. Dus ik denk dat, en dat wil ik nog wel even relativeren, die getallen die hier over tafel gaan. Als je al die rapporten ziet, ik zei het is niet van alle tijden, die getallen van 5000 tot 10.000 poppen steeds op. Als we nou eens zouden beginnen om voor die groep het mogelijk te maken, zoals wat jij zegt, dat we daar die samenwerking, zoals net benoemd, echt eventjes losjes maken, dan is het al heel wat. Want het is, ik denk, hangt een soort dreiging boven de markt dat het totale systeem anders zou moeten worden, omdat we verwarde mensen hebben. Ik geloof niet dat het zo enorm zwart-wit ligt. We hebben een groep, en daar vind ik wel heel blij, dus ik ben wel erg voor het verwarde mensenverhaal, omdat het een signalerende functie heeft. Als we nou zouden zeggen, er zijn er zo'n 10.000 mensen, laten we daar nou eens gewoon losjes met elkaar mee omgaan en geef die hulpverleners de ruimte om te opereren zoals de manier dat hier gezegd wordt. Volgens mij zouden we al een heel stuk verder zijn. Nou, begin van een antwoord, dankjewel. Andere vragen? Ik kom ook bij u in de buurt, maar ik begin eventjes bij u. Gaat u gewoon. Nou ja, voor die ingaand op die... U moet even goed in de microfoon praten. Andere hulp die jij wenst, is het niet ook, je hoort van heel veel mensen die verward geweest zijn, van die hulpverleners, die vonden mij zo gek, die waren zo bang voor mij, die wisten echt niet hoe ze met mij om moesten gaan. Dus moet je ook niet heel veel dichterbij weer opnieuw naar die competenties gaan kijken, of hoe je dat ook dan noemen moet, om ja, om te kunnen gaan met dat wat je niet goed begrijpt. Oh. En, want er gaat nu heel veel over alle grote systemen van de samenwerking, maar ja, je moet misschien ook iets voor dichtbij bedenken. Oké. Ja, Adi, ik wilde precies die vraag aan jou bij jou neerleggen. De zorg komt nu al voor mensen tekort. Dus handen aan het bed. En als je dan ook nog competentiegericht gaat zeggen, ja, jij kan dit werken gezien je persoonlijkheid. Dan komen we echt mensen tekort. Maar toch even terug naar die vraag. Het gaat misschien niet alleen maar om de competenties van al die mensen. Maar mm-hmm. De ervaringsdeskundigheid die jij meebrengt. Ja. Is dat aanvullend bijvoorbeeld op de professionele GGZ-medewerker? Ja. Dus dan heb je daar misschien ook een gedeelte van een antwoord. Dat is, het is een van mijn taken, dat staat echt in mijn taakfunctieomschrijving, is dat ik een spiegel voorhoud bij de hulpverleners en hen vanuit cliëntperspectief scherp hou. En dat is echt mijn baan. Dat is hartstikke leuk, dat je dan allemaal dingen mag roepen van, het is een beetje, zonder te klagen, maar wel te zeggen, joh, wij denken, wij vinden, wij zien en volgens mij kan je beter het zo aanpakken. En dat is hartstikke leuk, dat heet dan gevraagd en ongevraagd advies geven aan manieren van werken of
systemen, hoe ze in elkaar steken, of beleid zelfs. Gewoon reflectie op het dagelijks handelen met een beetje ervaringsdeskundigheid. Ja, vanuit cliëntperspectief. Ja, oké. Okay. Ik zag nog een paar andere vragen die gesteld moesten worden. Hierachter, wie? Oh, wie? Dan kom ik bij u. Ja, hier heb ik iedereen, niemand gemist? Nee? Oké. Okay. Even kijken hoe ik u ga bereiken. Toch iemand? Wie? Ja, sorry. Jij nog eerst en dan kom ik bij u. Ik wilde eigenlijk even wat toevoegen aan wat Carlijn volgens mij al probeerde duidelijk te maken. En dat is het gesprek wat hier gaat over autonomie, vind ik vrij eenzijdig. Want het gaat erover alsof autonomie hetzelfde zou zijn als zelfredzaamheid. Dat wordt in één adem genoemd. Terwijl ik denk dat autonomie niet kan bestaan met hulp van anderen. En nu wordt autonomie tegenover veiligheid gezet. En dat betekent dus of je hebt de autonomie en dan heb je als het ware a right to rot. Hè? Dan zoek je het maar uit, dan zoek je het maar alleen uit. Of we zeggen, nou, het moet veilig blijven en dan grijpen we in met dwang. En wat ik eigenlijk mis als het gaat over een waardedebat, is dat het woord of de waarde zorgzaamheid, die is wel gevallen. Maar ik wil hem hier toch nog een keer noemen, omdat ik denk dat, zeg maar, die spanning, hè, daar gaan we niet, daar kunnen we niet tussen kiezen. Dus we moeten daar iets tegenover stellen. En dat is volgens mij onder andere zorgzaamheid voor elkaar en verbinding. En tegelijkertijd vraag ik me dan wel af, maar dan ben ik ook benieuwd hoe Carlijn dat dan ziet, is die mooie waarden, welke betekenis hebben die dan in het discours waar het over gaat? Oké, okay. Nou, dat gaan we jou vragen. Zo. Nou ja, het was een retorische vraag, begrijp ik. Grote vraag. Ja, maar mooi dat je dit aankaart en onderstreept, want het is inderdaad een groot gemis vaak. In het discours wat jij aanknoopt en dat autonomie gelijk wordt gesteld aan dat neoliberale zelfredzaamheidsdenken. En iets anders wat ik heel erg heb gemist ook is om weer op die dubbele standaard terug te komen van Haroun die dat zo mooi aankaarten, is dat ik een hele grote dubbele standaard hoor in het verhaal over van we staan voor een dichte deur, we kunnen niet ingrijpen bij deze cliënt, autonomie, bla bla bla. Geen wettelijk kader, maar straks gaat hij de autonomie van anderen aantasten. En dat is dan nog niet aan de orde, maar straks gaat hij. En dan denk ik weer van ja, dat is iemand die zich afwijkend gedraagt. Maar bij heel veel andere mensen die zich normaal gedragen en ook evident of minder evident iets gaan doen of de autonomie van anderen bedreigen, bijvoorbeeld door de aarde te vervuilen. Groot voorbeeld. Moeten we ook misschien een gigantische crisis afwenden en om in de talen van de wet verplichte GGZ te praten. Daar hebben we het dan niet over, want dat is normaal gedrag. En dan hebben we weer die dubbele standaard. Want we vinden het wel een probleem bij degene die afwijkend doet. Ja. Mag ik daar nog iets over zeggen? Ja, zeker. Volgens mij gaat het, als je het over de waardediscussie hebt, gaat het in de kern om de menselijke waardigheid. En de menselijke waardigheid is in 90% van de gevallen mensen in hun waarde laten, afwijkend gedrag ook niet meteen in de kiem willen smoren. Maar aan de andere kant, op het moment dat er sprake is van vervuiling, als mensen een gevaar kunnen worden voor zichzelf, niet meer eten of dusdanig een gevaar voor een ander worden, dan moet je ook de menselijke waardigheid van een individu beschermen, juist door er naartoe te gaan en misschien soms wel die autonomie aan te tasten. Dus volgens mij zijn dat geen begrippen die elkaar hoeven te bijten. En als je die menselijke waardigheid centraal stelt, dan kunnen er wel degelijk momenten zijn waarop je wel ingrijpt. Ik ga toch even naar deze meneer, want die heb ik echt beloofd dat hij een vraag mocht stellen. Zeg even wie je bent. Ja, hallo. Ik ben Eddo Rats. Ik werk hier in Amsterdam bij Skip, ervaringsdeskundige. Ja, er wordt veel gepraat over wij. Ik hoor jou ook heel vaak het woord wij zeggen. En ik heb soms een beetje het gevoel dat we niet meer goed weten wat wij is. En ja, ik ben zelf ook een beetje technisch achtergrond. Als je naar een computer kijkt, dan verdelen we die op in hardware en software. En als we naar onszelf kijken, dan kunnen we niet denken in termen van natuur en cultuur, zeg maar. En ter preventie van verwardheid. Verwardheid is eigenlijk dat je even geen deel uitmaakt van de cultuur. Ter preventie, en dat we dat ook beter begrijpen, zouden we niet op de middelbare school al meer aandacht moeten geven aan cultuurkunde naast natuurkunde, zeg maar als verplicht vak.
zou ook heel goed helpen tegen xenofobie en allerlei andere bijeffecten, wat allemaal weer populisme in de hand werkt en zo. Nou, ik beschouw uw opmerking vooral als een mooie oproep. Het stemt tot nadenken. En misschien een vraag aan de politicus, ja. Ja, ik... kijk, als mijn leraar op de middelbare school mij gaat vertellen wat mijn cultuur moet zijn, dat vind ik ook een klein beetje griezelig. Dus ja. Ik vond het wel mooi dat die meneer even zei van dat je soms even uit de cultuur kan vallen op het natuurniveau terug. Hè? Dat als je de verwarring op die manier zou kunnen interpreteren, dan kan je ook mensen helpen om dat te herkennen of dat ook te tolereren. Ja, nee, dat begrijp ik. En waar ik het wel heel erg mee eens ben, is dat er al vanaf de middelbare school, misschien vanaf de basisschool inderdaad al wel, dat er veel meer onderling begrip kan zijn, kan worden aangewakkerd ook, voor mensen die anders zijn dan dat jij misschien normaal vindt. En dat is, ik hoop dat we daarmee een beetje hetzelfde bedoelen. Ik ben alleen niet zo van dat begrip, maar als we ongeveer hetzelfde bedoelen, dan zou ik er erg voor zijn. Oké. Laatste korte opmerking. Dan krijgt u van mij nog even de gelegenheid. Over die menselijke waardigheid, ja, daar is die hele maatschappij van ons helemaal niet meer op gericht. Die is op economische waarde en productiviteit gericht. Dus ja, we kunnen hierover waarde lullen, maar er zal echt iets heel fundamenteels moeten veranderen. Wil die mens weer centraal komen te staan in onze maatschappij? Ik heb ook heel veel medelijden met al die mensen in die banen die ze alleen maar volgens het systeem kunnen werken. Is ook geen sprake meer van menselijke waardigheid. En voor de ene hebben we er 10 andere klaarstaan. Aan de ene kant beschouw ik uw opmerking als een hartekreet. En ik kan u ook toch een beetje geruststellen. Ik leid heel veel discussies in de Bali al 10 jaar lang. En je ziet toch een kentering. Ik vind dit gesprek hadden we 5 jaar geleden op deze manier niet gehad. Ja, dus... Ik zie al 30 jaar geen kentering. Nou goed, hou hoop. Hou hoop. Het is altijd weer een vraag waaruit je kijkt. Om te beginnen, en dat begint met de laatste spreker. Ik wil iedereen bedanken voor zijn of haar bijdrage in de discussie en het debat. En met name natuurlijk al onze sprekers die nu op de eerste rij zitten. Geef ze nogmaals een heel hartelijk applaus. Dank jullie wel. Voor het merendeel van de mensen die hier betrokken zijn in het werk, wens ik u vooral heel veel succes en, zoals de Fransen mooi zeggen, courage. Fijn dat u er was en veel succes met uw werk of de praktijk waarin u leeft en een hoop mooie ervaringen hopelijk ook weer mee gaat nemen. Dank jullie wel en fijne avond. Tot ziens. APPLAUS